Rabobank en Haima Hielkema. Goedemiddag, welkom vanuit de Lemsterbaai. We weten natuurlijk dat Grauw oppermachtig is, dit kampioenschap. Zij zijn juster Kronta, de kampioen van de SKS 2023. Maar we hebben nog 2 dagen te zien en de strijd daarachter is nog razendspannend. Want waar wordt de nummer 2? Is dat de Lemmer? Is dat Jereveen of Jennewoord? En dan hebben we Ljouwert ook nog die op het vinkentouw zit. Ik zocht naar de waarsomstandigheden. Ze zezen wat eerst, wie kreeg fjouwer, maar analist Age Veldboom. Ja, de skippers, we zeggen niet, kijk, ik ze toch al hier de tuur naar onderen ta. Want het waait toch hudder als men van tevoren tocht hier. Ja, echt een sjost op het wetter. Lietse witte kopjes, de top die waait van de golven nou. En dat betekent echt een dikke windkracht fjouwer. En de voorspelling is dat er ik nog wat onheiljes zo. Maar de sjost dan de skippers die het tuig er strak op zetten. Dus even het zeil naar beneden, toch iets strakker. Een zeil als een planken, daar kennen we in bedel. Een zeil als een plastic zak. Ja, daar kan je net machine altijd hut waait. Goed, ik wie van de morgen bij de wedstrijdbespreking. Want palaver mooi we net mee zezen, hè? Dat weten we nou. Bij de wedstrijdbespreking daar wie ik de vastzitter van het wedstrijdcomité. En dat is Gerhard Langes. En hij vertelt over de baan die ze erin lezen willen. En dat wordt naar alle gedachten, zei hij doe van de morgen, dezelfde baan als Juster. Dezelfde baan als Juster. Het Songlass. De wien is juist hudder als Juster, maar de wienrichting is hetzelfde. Dus komen we toch wel weer op het Songlass uit. Om de verdeling in de baan wel eindelijk wat beter te krijgen. Juster loopt de baan er heel mooi in. Je heb ik verschillende keren nog maar eventjes squat om die tonsjes om hem er goed in te houden. Dat is ik weer het plan voor Joet. Jazeker, dankjewel dat hij er goed in leidt. Daar ben we de hele tijd er ook mee. Dus nee, dat is Joet ik weer de planning. Zodra... we hebben 2 rips, maar ik een goede crew erin en die rijdt zichzelf goed maar de baan op een wind te houden. En desnoods gebruiken we wat giele tonsjes als het liekt dat ze de rakken in één keer aanzielen kennen. Dus we doen er alles aan om wat spanning in de wedstrijd te houden. Nou is het dit hele kampioenschap altijd al een beetje problematisch, maar de start. Juist er weer een hele lange startlijne, dat is echt Joet weer het plan? Jazeker, zeker. Skippers die kleien zich gauw worden te kutten startlijnen en net heel gauw worden te lange. Natuurlijk moet het net uitroeien, maar we hebben de ruimte en we nemen de ruimte. Dat zorgt er gewoon voor dat het beter verdeeld worden kan en dat het iets meer rust bij de start houdt. Dus ja. En stel dat het dan toch verkeerd gaat, een valse start, loek je hem dan dadelijk die Japaner erin? Nou, we zijn net heel erg groot voorstander van de I-vlag. Dus als we de zonder kennen, dan zullen we zeker dat zonder proberen. En meestal betekent de valse start dat de startlijn er net helemaal jovel in leidt. Dus is het bij u aan u om hem dan toch even te verliezen en hem iets beter erin te lezen. Dus het heeft net uw voorkeur. Dat zei de wedstrijdleider Gerhard Langes. Ja, hij hier dus nog oer een Songlass. Maar we weten nou echt dat de wien dus hudder is als men van tevoren tocht hier. En de organisatie begon al te slepen bij de ton. En we kunnen het heel mooi zien hier op het stadskip achter u. Want daar hing het een orde vlaag in. Dit is de plaatselijke vlaggen. Ja, de Lemstervlagen hing het erin. Hing het er een Frieske vlag in, dan is het een zandloper. Hing het er een Hollandse vlag in, dan is het een driehoek. Maar het is de plaatselijke vlag en dat betekent een op- en delbaan. Ja, want gewoon toch, dit is de Spaanse vlaggen, maar het is de plaatselijke vlag. Ja, dit is de Lemstervlagen en dan is er een op- en delbaan. Dus dat betekent der boppen de gate... de spreider en beneden de gate werd ze het poortje kiezen maaien. En dat belooft een hele mooie wedstrijd te worden. En wij zitten hier eigenlijk perfect, hè? Want hier achter u leidt het stadskip. Hier is echt de stad. Dit is natuurlijk een prachtige positie. Dit is de allermooiste positie. Ik voor het publiek daar op het dik het ik een prachtig plak. Want die joggen gewoon boppen de eerste tonnen. Vlak voor hun oors daar op het dik daar bij het strand. Maar voor de skippers is het moeilijk.
Waarom? Die wind die draait er om die grote gebouwen. Daar heeft die grote betonfabriek en daar heeft het stroom, maar daar heeft het stoomgemaal. En die wind die draait er altijd. En juist ermee heeft het jongen wat hard die skippers daar zich soms in verrekken. En wat koeien oren daar een geweldig voordeel uit halen. En nou denk ik dat die Lemsters die ben je al een paar keer bij Delft, die hadden een goede baan voelen. Via die hoek moeten wij naar die tonnen. En dan ben je spekkoper als je daar als eerste binnen. Maar als ze nou op het achterdek zitten en al die skippers en die bemanning, die zorgen nou echt, oké, het waait dus harder als we tocht hingen. Want ja, eerlijk is eerlijk, ja, ik hield ook net tocht. Ik denk het zal een beetje dezelfde omstandigheden wezen als Juster. En we hebben uw commentator, Roelof Bouwmeester, die kwam hier van de morgen op het skip in de kwarte broek en teenslippers. Ja, die hier ook een beetje verzin, want het is toch frisser als we denken, het waait echt harder. Wat toch er nou al die skippers aan? Ze hellen het doek naar onderen, het tuig naar onderen. Het maakt dus strakker en gewoon zal ik reven. Ja, nou echt reven doch ze net een broekrifke. Dat is een lietse onderstukje van het zeil. Even een beetje oprollen en dan goed vers binnen. En dan heel strak op die giek zetten. Wat ik zei, goed vlak erop. Maar boppenin moet het wind er wel uitkennen. Je moet de wind nooit opsluiten in het zeil. De wind die ontsnapt uit het zeil, die stuurt het schip vooruit. En dat zag ik nou prachtig. Hier, Jouweren kwam er langs. Ik denk, wat had die tuurde weer mooi op. Dus Jouweren, ik een groot schip. En die kan mij harde wind. Nou, dat is ik weer in. Ja, ik kan net meer bij de eerste trein of jou komen, denk ik. Maar hou ze maar in de gaten. Ja, laten we het eens haar over het klassement. Want we kunnen hoe iets wijzen. Grauw wie dit kampioenschap oppermachtig. Ja, superlatief is shit haast kwad. Of heeft nog één superlatief oer van Grauw? Nee, gewoon oppermachtig. Oppermachtig. Oppermachtig en daar kan je heel lang of kort over praten. En laten we er dan maar kort over praten. Want dat is gewoon zo. Ja, nou goed, maar dan, daarachter is het natuurlijk wel razendspannend. Want we hebben de nummer 2, de nummer 3 en de Fjouwer. Die zitten alle hier op 0,2 punten van elkaar. Dat binnen de Lemmer, Jereveen en Jennewoord. En daarachter dan nog Ljouwert. Heel stiekem, geen Ian het toe Ljouwert. Maar wij wel, want wij horen hem in de gaten. Ja, en juist hier ik weer een paar keer een hele mooie slag. En nou, krek als dat grote schip van de Jouwer je krek langs kwam. En ik Jouwert een groot schip, maar de wien kan die jongens wel wat verzetten. Dus hou ze in de gaten. Maar de nummer 2, 3 en Fjouwer, daar gaat het om. En daar moeten we eens op concentreren. Grauw is kampioen, hoeven we net meer naar te zien. En misschien dat hij van een beetje wegfluit met 2 vingers in de neus voorop gaat. We concentreren ons op 2, 3 en Fjouwer. En dan denk ik die Lemsters hier hun eigen thuiswetter. Maar goed, Jennewoord, ik moet mijn eigen dorp ik net verloochenen. Dat ben ik jongens die horen van Huddewien. Nou en nou komt er een stukje Huddewien. Dit is hem. Ja, nou ja, goed, Jennewoord, hier juist er een prima klassering. Treden natuurlijk op ditzelfde wetter, want we zien hier altijd 2 keer op de Lemsterbaai. Jennewoord waar treden, juist Jereveen 12, stel de Botteloor en de Lemmer eigenlijk ook maar een joggende plak. Dus ja, dus is wel het thuiswetter van de Lemmer. Lemmer is in het vaardiel, maar als je joggen naar de meest recente wedstrijd die je vindt is, dan is Jennewoord in het vaardiel. Of zei dat al hier niks? Nee, maar dat wie juist geweldig dat Jennewoord er als eerste om het tonnen kwam. En nou jongens, we ben ik even naar het schip geweest, de vlagen in top. Ja, machtig. Maar de Wien wispelturig had er juist een beetje weer. Ik zal net zeggen dat het gelok weer, want de koers het chen, maar Jennewoord koos de goede baan. En die zielden zo naar die tonneta. En even later had ze zich nog een keer verzint, want toen kwam Langwaard. Toen kwam de Zwaan erom en verdikken wat had ze een striethond op een finish om die Langwaarders erachter te houden. Jongen, wat weer spannend. Wat een prachtige strijd. We concentreren ons net meer op één. We concentreren ons van de media. Ik weer op 2, 3, 4 en misschien wel 4 als Ljouwert erbij komen kennen. Ja, maar dan de Sieber van Terwisga, de debutant skipper op Jennewoord. Ja, hij doet het natuurlijk fantastisch, maar dit schept voor Takemier echt weer verwachtingen natuurlijk. Want het eerste hier kun je nog een beetje vrij uitzielen. Alles is mooi, alles is prettig. Je kent het net verkeerd van. Maar Takemier, dan zullen we Sieber even goed in de gaten horen. Ja, resultaten uit het verleden geven geen garantie voor de toekomst. En Lemmer wie vorig jaar kampioen. Nou, maar ze zien wat ze nou doen. Dat is het in tweede toch? Ik bedoel, ja, dat is toch wel keurig. Maar juist er achterin. En van de week al er een keer achterin. Dus dat is de meest nou net zeggen. Ja, Jennewoord doet het nou zo goed. Dus ze zullen het volgend jaar nog wel beter doen. Natuurlijk trainen die jongens het. En natuurlijk leren ze elke keer meer. Maar
de rest van de vloot stiet ik net stil. En dan moest het goed onthouden dat ze nou... Iedereen het nou zien hoe het grauw gaat. Ze gaan van 20 ronden gang. Alle skippen, vast. Maar wat zullen ze dan doen? Wat kunnen de oren skippen doen om grauw takken hierbij te houden? Nou ja, al die dingen die het grauw zo geweldig goed doet, om proberen daar een beetje bij te komen. En dat is en boothandeling, maar ik dat schip zo snel rent. En gewoon ik tactisch goed zielen. Jongen, absoluut wat het grauw tactisch mooie slagen maken. Daar heb ik het wel over hebben, want dan hebben we de rol van de adviseur. Tammo Oosterhof zit al jarenlang op het achterdek als adviseur bij Grauw. Maar Juste zei Douwe Visser van Grauw Ek. Ja, al die zaakkundigheid, die oordeskips Harry Amsterdam, Pieter Jan Postma, die jongen van Kort, Thijs Kort, die vorig jaar nog adviseur wie bij het Jereveen. Die zielen alle hier net meer mooi. Ja, dus er is een heel soort ervaring, ondervinding, is verlengingen. En ja, dat is het grote verschil met Grauw. Want Grauw heeft nog al die Tammo Oosterhof. Ja, nou dat is hartstikke goed. Die jongen, had je dan, vond het mooi hè, dat ze die camera aan boord hielden. En dan sjost hoe vaak dat Tammo Oosterhof elke keer om hem heen is. En wel links en wel rechts. Die shot eigenlijk nooit op het schip. Het is egaal concentreerd bezig. Nou, Maar dat vind ik dus echt. En dat moeten die oren echt van. Die moeten gewoon meer deskundigheid om boord hellen. ja, vind maar eens een goeie. Dus hij is, nou, Harry Amsterdam zei, ik ken niet een hele week op mijn knibbels op dat achterdek. Ik word nou te oud. Nou, die wist alweer kwijt. Thijs Kort, ja, die hier ik drok maar zijn orenzielerij. Pieter Jan Postma is van de Wiekemai, wist maar lang waar. Nou, daar wie Harman Brouwer gelijk weer heel blij mee. Dus vind maar eens hele goeien. En Ze binden toch wel? We waren hier potverdikkie in Friesland. ja, Als er ergens mensen binnen die het verstand van zielen hebben, dan is het bij u. topzielers. Maar het moet ik nog klikken. Er is een absolute Olympisch kampioen bij die aan boord. Maar het moet ik nog klikken bij het team en bij de skipper. Als je iemand hebben die het zei, en nou Ray, ja, en nou dat. Een adviseur die geeft advies. En dat moet heel goed samengaan met die skipper. Ja, ik weet er nog wel een paar. Jens Jongsma, Age Veldboom, Roelof Bouwmeester. Maar ja, die werk je al hier bij over een Friesland. Nou, hel je mij er maar tussen mij. Ik wil graag in het Scootjemuseum mooie oude verhalen vertellen. Maar als wedstrijdzieler, ja, ik ben niet één keer kampioen geworden. Maar dat was in het land der blinden werd één oog koning. Maar goed, en dan mag Eelke Diekster natuurlijk net vergeten, want oorsprong krijg ik commentaar van hem. Hè? Ja, absoluut. Elke is meer. Eelke, meer als deskundig, ja, zeker weten. Goed, wij zullen even zien naar de winnaar van vorig jaar. Want waar woonde vorig jaar hier ook alweer op dij 2 van de Lemmer. Hier dus achter u op de Lemsterbaai. Maar waar komt dan het beste uit de stad? En waar komt als eerste bij de Boppenwiese ton? Grauw leidt heger als de Lemmer, maar Grauw kan hem net onzielen. En mat nog een slagmeidje. Dat hield ek voor de Lemmer. Maar die draaien voor de snuit van Grauwdel. En dus gaat de Lemmer als eerste om de Boppenwiese tonnen. En dat betekent dat Albert Visser op kampioenskoers leidt. Maar vanzelfs jouwt Douwe Visser net voor het beliers. En de kind maar een skiftje in de wien, zoals Joert op de Isomar, ek nog een hoop barren. Het betekent dat Douwe Visser van Grauw weer ontzet is. Hij zal een alles of niet poging dwammatten om de Lemmer nog voorbij te gaan. Daarbij worden alle middels inzet om erachter te komen hoe het de wien is. Wordt het nog spannend, is de vraag. Nou, nee, want Joggers, je krijgt de Lemmer in hier een behoorlijke wienvlaag. En daarmee heeft ze safvolle gong. Is het dan het geluk van de kampioen? Of is het gewoon de klasse van Albert Visser? Het dochter al hier, ik net zat daar. Want Grauw, zij kennen de Lemmer net meer on. En dat betekent dat Albert Visser op weg gaat naar zijn eerste kampioenschap. Ja, dat wie dus vorig jaar Albert Visser de rapste op zijn eigen thuisbaan. En daar zou je dus eigenlijk aangen van het scootje van de Lemmer. Hij doet misschien wel de beste papieren. Nou ja, hij heeft de meeste kans om hier op zijn eigen thuiswetten te trainen. En hij moet weten hoe die wien daarachter om die gebouwen draait. Want dat is Joert cruciaal. Ik praat krijg maar Jens Jongsma. En die zegt gewoon die wienbaan hier over het wetter in. Hij zegt, daar leidt die baan. En dan moest daar achterlangs. En daar hoe stag. En dan kan je die baan oppikken. En dan kom je bij de boppentonnen. Nou jongen, dat is geweldig. Maar wij zoeken hier, we zitten heger op het schip. We kunnen beter over het wetter zijn als dat die scootjes die vrij leeg op het wetter zitten.
Ik wil nog één ding even onderstippen. En dan gaan we aan naar het wedstrijdverslag. Maar de wedstrijdleider, Gerrit Langes, die zei, niet correct, in die reactie, van als er een valse start is, dan leidt het net onder skippers en onder scootjes. Dan leidt het eigenlijk onder de organisatie, hoe zij die startlijn erin lijn houden. Bist het er eigenlijk maar eens? Want wij zitten heel te zeuren op die scootjeskippers. Ze binnen als hokkelingen gaan ze er over de streek in. Daar klinkt het 10 minuten schot. Ze zijn viesten te gretig, maar het leidt dus net onder de skippers, het leidt onder de organisatie. Nou, nee, dat maakt net gelijk de organisatie van weten. Het is wel zo, als een organisatie de lijn er ietsje scheef in leidt, dan weten alle skippers, we moeten wezen op die hoeken, want daar is het voordelig. Dan zie ik een kortere afstand naar de hege tonnen. Dus dan dringen ze alle keer om op dat plak te komen. En dat er precies ergens in leidt, en het maakt het verder net voluit, dan zullen die skippers meer in de Britten de lijn benutten. En dan krijg je minder gauw een algemene valse start. Eén laatste vraag. Hoe leidt de lijn er nou in? Perfect. Perfect. Ik zeg, krijg meerdere scootjes al even die lijn onzielen en dan lijkt helemaal mooi heks. En de wien is nou ik constant. Want dat heeft een commissie, als de wien voortdurend draait, dan moeten zij elke keer die lijnen wel iets opscoren met die tonnen. En dat hoeft nou net. Het is perfect. Laten ze oer 9 minuten maar starten. Goed zo. Nou, dan wil ik nog één ding weten. Waar wint het Sjoerd? Nou, ik ga zijn lemmer. Lemmer. Nou ja, dan laten we het even horen. Agentiege tank, wij zullen naar de wedstrijd zien. We gaan er even uit voor de reclame. En dan krijg je het wedstrijdverslag van Eelke Dijkstra en Roelof Bouwmeester. Een heel soort willen erbij. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Heeft u haaruitval en bent u bang kaal te worden? Dan breekt er voor u een nieuwe tijd aan. Herriset Jantien in Harkema heeft meerdere succesvolle oplossingen voor haarproblemen. Zoals niet van echt te onderscheiden haarwerken voor hem en voor haar. Herriset Jantien in Harkema. Voor een blijvende oplossing. Tjerk, Yo, Freek. wat moet jij hebben? Frikandel speciaal, kipcorn, doe maar wat dat met. heel lekker, maar ik heb het over die bestelling van Raadsma vanmorgen. De webshop van Raadsma. Moa's Farsoonhoeren besteld, dezelfde dag nog bezorgen. Ijzerhandel Raadsma. 25.000 producten, vlug leveren. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van de Let Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Plan om boet niet terugtje? Kom naar Hegel Buiten. Inruchters van Boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inruchters van Boeten in Hommets. Wij maken je boeten mooi. Big Green, een eenvoudige oplossing tegen kalkoslag, die altijd en overal past. Proef geen zout en werk het zonder afvier. Sjoch op big-green.nl. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Bij kwartings ontwal 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Welkom, van onze kant ik, naast mij Roelof Bouwmeester. Ja, had er nog introductie nodig. Van een week weer Erik alles jeder. Toch zeiden we het weer, broer van Marit, maar ik, haar coach, wie heeft iets, dat doet er nou net meer. Welkom Roelof. Ja, dankjewel. En mijn naam is Eelke Dijkstra en wij maken je op voor de start Lemmer 2. Hier in de baai van Lemmer. En dat is de joggende wedstrijd van de SKS 2023. Nou, waar het nog net mooi kregen,
het ken haast net, maar de kampioen is al bekend. Dat is Grauw. En wij strijden hier voor de plakken 2 en 3. Natuurlijk, die horen ik al hier nog. Maar ja, Else zullen wel graag op het podium komen, Rolf, hè? Ja, de meestal niet steeds de telt maar in je plak. Ik ben er wel mee in, maar als dat in een plak dan tof voor zijn is, doe dan maar het plakje rest er dicht mogelijk bij. Dan zien wij de schutter kleersteen op de kotter van Zevenwolden. En de hier heb ik het schot. En dat betekent 5 minuten voor de start. En de scootjes maak je hard alle rij voor de lijn. En die sjuggen we in hier de pinend. Neem ik aan of deze loopt bij de kotter. We hebben de camera waar ik met even de... Ja, deze loopt bij de kotter. Ja. Er loopt een hele lange startlijn in. En de man zei, het krijg ik al bovenop dek, dat de baan verloren is. Nou ja, ik had vorige week ook al zijn, maar ik bleef daar een groot voorstander van. Ik vind die gate fantastisch, zodat je net alleen dezelfde setup hebt van het cruiserak. En met setup bedoel ik dat je kiezen kan hoe welke boeg je het onderwijsrak beginnen. Pak je de ene tonnen, begin je stuurboord. Pak je de andere tonnen, begin je bakboord. Ja, en dat brengt volle meer keuzes in Ziel. En wat mij betreft gaat wedstrijd Ziel door keuzes maken. En is dit alleen maar een mooie ontwikkeling. En ja, de gate dat komt natuurlijk uit de internationale series. Die nemen weer de op- en de L-baan. En de gate stiert voor een hek. Daar zou je het maar onthouden kennen. En dat hek loopt dan aan de onderkant, waar ze dan terug in de matten. Bakboord om een stuurboord. Boppen zit dan al wel een spretter, zoals het dan heet. Ja, ik ben geen Fries geworden voor, maar een sprierder misschien. Maar daar matten ze nou wel. En die hebben je Bob in beeld. Als eerste om de gele tonnen, of de tonnen met de gele pet. En dan bakboord uitdraaien, een heel kwart stikje. En die tweede tonnen is alleen maar bedoeld. Dat had niks wedstrijd technisch, maar om het even de scootjes wat op te houden. Hè? Ja, die is vooral voor de veiligheid. Hè. Stel dat hij er net loopt en scootjes gaan voort voor de wien. En dan komen scootjes hoe bakboord aan en hoe stuurboord aan. En dat komt een corraleertje in. Dat is vreemd een probleem. Dus even zo'n liedje sprierder. Van nou mag je het more sprierder. Zwaar het ervoor dat ze een beetje uit elkaar binnen. Dus dat is inderdaad voor de veiligheid. Wat mooi is om te zien hier, en de man op dek zijn het al, misschien hebben we er straks iets meer tijd voor. Maar de cruiserak die het richting het dorp. Dus de eerste tonne die loopt fantastisch voor het publiek, voor het strand of krijgt voor de pier, maar in ieder geval dicht bij de mensen daar. Maar dat betekent voor de skippers dat ze richting het dorp zielen. En achter dat dorp staat gewoon minder wien. Er staat gewoon, de wien komt vanuit het dorp, dus hoe dichter bij de wal ze komen, hoe minder wien ze hebben. Daar geven we straks even verder op in, want dat is echt een technisch verhaal natuurlijk. Hoe het waar en het wienen dot. Wij sjuggen even naar de scootjes. Ja, je kan je natuurlijk dan niet van zezen, want het is nog een heel minuut. Maar wat ben ze nou aan het waar, Rolf? Wat taasten ze nou al? Ja, er zijn een paar dingen die ze doen moeten. Het belangrijkste is dat je nou sjuggen, is er een voorkeur voor de startlijnen. Is in je kant dichter bij de bovenste tonnen als de horenkant. En de tweede belangrijke vraag is, waar loopt die bovenste tonnen? Hoe kom ik daar zo snel mogelijk? En dat klinkt simpel, maar de skippers kunnen op het wetten zien, waar zit de meeste wien? Waar verwacht ik dat de wien een beetje in mijn voordeel skiften kan? Kortom, wat is voor mij het kwartste paard naar de tonneta? En als ze dat voor bedenken kunnen, ja, dan wordt alles erop richt. Oké, wat moeten we dan wel? Waar moet ik dan lezen? Hoe moeten we dat voorbereiden? Want er zijn nog tredje in orde. Zo krijg ze, daar is de meest ideale positie, maar die ken ik wel eens een keer terug een orde in namen. Precies, en dat hebben we Grauw van de week al een paar keer gezien. Ja, het 4 of 5 skippen voordat in een perfecte plakje gaan. Dat komt in een regel maar in een goed waai. Let u maar een beetje de rond op zietje. Die ene die is voor u, prima, maar wij zijn wat safe. En dat is wat er nou in de hollen van die skippers omgaat. Dwaren we ervoor te gaan, maar we rond te gaan, gaan we voor het ideale plakje. En het liekt in ieder geval joert erop dat de lijn dusdanig lang is dat er genoeg ruimte is. Maar dat kent toch ik wel weer wat saais opleveren. Want dan kan ze haast gewoon als een treintje hoe die startlijn heen gaan. Dan had iedereen een plak. Is het ook net wat spannender om hem wat kwarter te houden? Ja, voor de start zelf misschien wel. Maar het voordeel was zo'n treintje. Had iedereen goed van die lijn uitkomen zoek ik wel mooi vinden. Want dat maakt het dan de eerste keer dat de door de wing gaan. Of dat de scootjes door de wing gaan heel interessant. Want dan komen ze alweer op diezelfde lijn heel dicht bij elkaar. Dus dan weer eigenlijk de probleem die zo graag zien was, die weer even uitstelt. Wij zitten op 44 seconden voor de start. Wij sjuggen even waar we zitten. Het is Akkerum helemaal boven bij de kotter. Het is onderin, die matten nog draaien, maar dat is de jouwer en Drachten zitten onderin. Hier helemaal boven in de zuidwesthoek. De
de Langwar is al heel deun op de lijn. Ja, Maar- en ik onderin de lijn, hè, want ik denk dat dat een mooi plakje is bij de pinnen. Maar daar zie ik 1, 2, 3, 4, 6 scootjes die eigenlijk vechten waar maar rond is voor fjouwer. Daar gaan ze net al je goed bij komen. Voor de rest aardig verspreid. Wat mij betreft voorkeur voor de onderkant. Maar nog zo'n 6 seconden te gaan. De lijn is kin. Langwar moet een beetje vallen. Die zit al dicht op de lijn. En daar steert het schot. Daar af het schot. En het lijkt erop dat iedereen aardig op de lijn zit. En het zou het dan eens een keer wezen dat we eens een keer helemaal goed starten. Jajer, ze zijn al je voort. En er is geen ingevalsk. Een uniek barren hier bij de SKS 2023. Ja. Maar ja, en wat net uniek vals, is. dat is wel wat zijn. En wat net uniek is weer een mooie start voor Huzum. Hoe vaak gaan we dat al steeds wat in de oude weekend? Die hebben geregeld een mooi startje gehad. En wat we zeggen, daar onder in de lijn, daar win inderdaad een scootje als 6, zo'n 8. Die vechten voor een plakje van fjouwer. En daar komt er in de regel maar 1 of 2 goed bij. En dat zie ik voor de slachtoffers. Grauw. Jongens, wat is er nou? ja, we zeggen het wel eens een keer, het kampioenschap. Maar Lemmer de laatste dag, die je net met mij. Die vieren er wat is er nou? Vier in het feestfest? Of was de Sjenletter achter ons starten en we beginnen het hele veld even terug? Ja, dat is een vraag die stel ik net beantwoord. Nee, dat denk ik net. We hebben het net goed in beeld, maar het liep erop dat zij nou slachtoffer winnen van die drukte. Volledig out of character, om maar weer even een goede Friese term erin te gooien. Dat hebben ze nog net wel, John. Misschien is het omdat de spanning er wat oud is, maar als we eens concentreren op de boord die vol een goede start had, dan zien we helemaal onderin. En wat ik even spieken op de trekking. Waar dat is, die had een fantastische start. Dat is de Jouwer. Dat is de Jouwer. Die gaat in ieder geval een mooie klap naar die wal. En als die wint zo goed is bij het gemaal als wat hij van de morgen bij het inzielen weer, dan zit dat er goed uit. En ik hun waar, het jouwste scootje zit er prachtig terug in. En dat is, en we beginnen vooral even naar het klassementje. Want de Jouwer, die zit daar net bij die eerste. Of we nemen er maar even de eerste fjouwer en de Jerre, daar rekenen we Grauw net bij. Ze zitten net 4 oude. Ze zitten het 10 punt nou. Dus dat is wel een heel soort. Maar iedereen had natuurlijk wel die dikke outtrek van 14 punten, 11 punten. Dus de King Gruttes verhoringen komen. Ondertussen zien we echt in het midden het scootje van Langwar. Een hele mooie start. En het scootje van... Drachten zit ik heel mooi. Die zit een eindje achter de Jouwer. Matt weet net dat hij boppen de horenscootjes uit kniepen ken. Maar het is Huzum wat ik heel mooi get. En die krijg hem er ik heel mooi in de vlaag. Hier zorgen we de hele mannen. Toch er ik weer fantastisch bij. Hè? Hebben ik vaak goede starts, jongen. Zorg eens even hoe mooi heeg de hele man ik luidt. Ja. En wat nou interessant is om te zien is op dit moment hadden scootjes de wien goed, best wel rond. Dus die varen relatief heeg op stuurboord. Ondertussen zien we Langwar hoe stag gaan en die kan stuurboord voorlangs. Dus dat is het eerste scootje van de leiders, zullen we maar zeggen, van de leidende startgroep die door de wien gaan. En ze zijn nu op dat plak, wat ik bij het inzielende soort zien heb, dat die wien krek even links om het dwarp heen komt. En dat ze op stuurboord hartstikke heeg zielen kunnen. Langwar ziet er nou fantastisch uit. Maar sinds aan Chen, als die orenscouten daarboven zitten, nou zien we de hele mannen gaan. Die zal ik hegen en die gaan gewoon een mooie start. Vrije wien, gaan nou een hege lijn. Wat verloren is door de baan, wat wel even interessant is. Bij een songles hebben we pekers jongen dat we de bopperste tonnen stuurboord omgaan. En dat het heel risicovol is om een stuurboord om te komen. Nou geven we de bopperste tonnen op het bakboord om. En dan hast dus aan Langwar die op het bakboord bij die tonnen aankomt. En de orenscootjes, hele mannen en de Jouwer, die zullen daar voor langs matten. Hele mannen. Prima start. Werf waar alles del. En pak de vlaag ik mooi op. We nemen het maar even. Dat Grauw, nou een waardeloze start hier. Die is al heel betiet. Gelijk door de wingong. Daar achterom is gelijk wat zijn gong. Langwar is alweer door de wien. Die pakt die wien er goed op. En het hele maandje krijgt hem daar wat heger dan het Langwarre-scootje. Ja, Langwar, hele mannen, Jouwer. Ben de treien-scootjes vrij van de lijn. Mooi op bakboord. En die hebben nou ook alle treien mooi op stuurboord. Heel heeg. Als we zo de ton in beeld krijgen, kunnen we zien dat die looit dicht in het dwarp aan. En onder de rechterkant van de tonnen, dus dat is waar Langwar aan als eerste komt. Daar komt ik als eerste in de leite achter het dwarp eigenlijk. Dus de vraag is, komt Langwar aan in de leite te lezen en verliezen ze daar toch een beetje op de Jouweren en op de hele mannen? Of leeuwen ze in de wien en kiezen hoe bakboord die tonnen rennen en wordt het heel spannend wie van die treien. Want ik denk dat het tussen die treien gaat voor de strijd bij het eerste plakje bij de eerste tonnen.
wie daar als eerste omkomt. Auke de Grote, nummer 12 van Starum, zeggen we correct. Ja, zal net als eerste met tonnen draaien, maar iedereen weer toch wel redelijk scherp op de lijn. Op Grauw en wat zijn hij. En die hebben helemaal de hele slag jeder hoe Stuurboot kiezen. Langwaar in beeld. Voor het Straandel. Dat is wel de eerste bopperste tonnen van de spreader. Ja, die moet ze net hebben. Maar de tonnen met de gele pet hebben. Maar Langwaar zal er heel mooi uitkomen. Ja, die tonnen die zal in beeld komen. Je zullen Grauw en wat zijn. Die liet je wel een hele eind voor te lezen, maar dat is net zo, want die moest helemaal de hoek in. Dus die maakte nog een hele lange bakboordslag. Hè? Ja, en die bakboordslag die is onder het dorp langs. En dan haast even door dat windstille gebied heen mast. En ik denk dat ze daar net makkelijk doorheen komen. Dus het plak waar de jouwer looit is wat wien betreft volle veiliger. Als ze alleen nog wezen zo'n succes, was het altijd hier lezen waar de jouwer looit. Maar hier is het al een beetje rechts in beeld. Hoe komen ze aan nu maar de hele mannen? Wat ik zoen bij het inzielen, zo verwacht je dat ze het opredden. Ik verwacht je dat ze een vlaagjes krijgen, hier links om het dorp heen. En dat jouweren daadwerkelijk als eerste bij die ton is. Maar er hoeft maar één gek dwarreltje in te zitten voor Langwaar. Of misschien zelfs voor de hele mannen. En dan krijgen we een bakboordstuur bij de bopperste tonnen. Maar vooralsnog zet ik mijn jilt op de jouwer. En op zich nog net zo slim als daar achter in Delmast. Maar op stuits aan middenmoord, die kleeuwt helemaal bij elkaar. Hè? En als dan dat god net haast, dan wordt het langzaam. Ja. We zeggen het juist er helemaal de hele mannen die even stil kan te lezen en de hele vloot komt er voorbij. Het enige voordeel Joert is dat ze bakboord om die tonnen heen kennen. Dus als niet een bakboord luistert, komt ze altijd om die tonnen heen. Hele wanne had ik een mooie winstrook. Dus ik krijg het even Langwaar. We beginnen op naar de eerste bopperste tonnen. Prachtig, zeg eens even. Ja, heger en heger. Hij loopt nog een stuurboord. Hij maakt nog een slagje maatje, maar dit is een lekker gevoel. Mooie, dit wil je mijn skip hebben. En dit is ook wat hij even nodig had, want naast de hele mannen en Langwaar hebben ik Ljout, Starum en Akrum die daar ook nog aardig bij zitten. Dus hier ga je krek even dat setje nodig. Als je hier krek even voor de groep binnen, dat is zo mooi wezen. En je ziet al dat de wind die flauwt een beetje hier, maar het is wel de jouwer hier, Riant op kop, die als eerste om de bopperste tonnen heen gaat. Hij is er nog net, maar liek het gelijk al een mooi gatje te slaan, mooi de achtervolgers. En dan is het even benijd hoe grauw we wat zijn, toch weer in het veld te laten komen. Ja, en die doet beter dan ik verwachtte hier. Dus daar liep het wel een windje om rond te komen bij die tonnen. En die houdt in ieder geval nog de oorsluiting, op zijn minst. De jouwer, die gaat nou door de wien. En hij rond als eerste de ton. Dat zeggen we juist Rick. Alles lijkt stil. Maar het grote probleem bestaat bij die groep erachter. Er komen nog 4 scootjes die de tonnen oerzielt haar, oerstuurboord. Maar er is helemaal geen plak. Hier is een moeilijke situatie, maar gaat het goed. De Lemmer, die prutst er met tussen. Maar is die op die Trodewien? Ja, dat denk ik net. Ja, en daar de dikke knal. Het is de Lemmer die gewoon te let Trodewien gaat. En dat wie het net volgens mij mooi de hele mannen. Hè? Ja, en daar had de hele mannen. Ik ben er heel soort nadeel van. Maar hopen dat de Lemmer gauw uit de waai gaat. En we krijgen meer van dit soort situaties, hè? Want we krijgen hier Snits, Drachten en Jereveen. Die matten nog ergens tussen. Maar er is geen plak op die rechte leelijn. De leelijn is de lijn waarvan de scootjes de tonnen bezielen kunnen. Er is gewoon hier rond en dan maak je oorlog achter del. Dan gaan er een heel soort scootjes omheen. Het is Huzem wat hier nog knap uitkomt. Zeggen we nou, die zit achter de hele mannen. Daar is niks aan de hand. Dat gaat al hier keurig. Langwaar komt er keurig omheen. En daarachter zit Ljouwert. En daar hebben ik al Grauw. En die komt probleemloos om die tonnen heen. Maar een totaal waardeloze start. Maar in ieder keer van Damma Vrije Wien. En die draait er nou zo'n beetje als Jochen het zien om de ton heen. Ja, nou juist het probleem is net Jereveen en Drachten. Zitten in principe aan de goede kant, maar hier in de middenstart. Dus dan ben je net als eerste op de goede kant. Kom je stuurboord bij die tonnen aan, dan wil je shield. Dan kun je net meer je eigen beslissingen maken. De Forsten redt het op, Jouweren redt het op, Huzem redt het op. Hele mannen fantastisch, Langwaar mooi. En dan, als je daar krijgt wat achter zit, dan haast al die bakboord skippen. Ja, wedstrijd voorbij. Grote fouten, wedstrijd voorbij. En nou ben ik benijd dat we reden vlagen sjuggen. Want ja, we zullen eens even naar het klassementje. Lemmer, die stiert er natuurlijk heel goed naar voren op een tweede plak.
En ja, zo je toch gewoon reglementair een protest onder de broek krijgen. Ja, dat zeggen we. Ze lezen stil. Ik weet net wat ze nou doen. Dat ze uit de wedstrijd gaan. Ja, maar ze had ik de optie om hun fout te herkennen, toch? Zo mooi ik de groene vlag hijsen. De groene vlag hijsen en dan trossielen. En de groene vlag, dan zou het eigenlijk, ik ben fout geweest. Draaien strafpunten. Draaien strafpunten, niet aftrekbaar. Dus, nee, maar goed, dat is beter dan gedisqualificeerd. Ja, nee, dat is... En ja, wij sjuggen even naar hoe de scootjes en vooral even de scootjes om de plakken waar het om gaat. Lemmer, ja, die zielt nog terug. We hebben nog geen rede vlagen sjoen. Die is op een tweede plak. Of ja, die zit, nou ja, het is nog net de seizoen, maar die kwam wel als tweede treden om de tonnen heen. Hè. Ja, dan, het vingen hebben we nog net sjoen, maar die zit heel nul achterin. Die loopt nou nog op een tweede plak. Jenne Wout, ik net heel best uit de start wooi. Die vaart op een joggende plak. Maar op dit vaardenwiense rak nog een heel soort barren. Hè? Ja, je kunt een soort gebeuren. In dit shotje het fantastisch. Hè? Dat we die scootjes die heel korig de wien uit de zuil. Dus normaal sprutsen wil je graag voorlezen. Vaardenwien wil je graag voorlezen. Maar dat er dan zo'n scootje achter je loopt, ja, dan viel je gewoon minder wien. Dus het is noodzaak om je zat te positioneren. Dat je de wien letterlijk net uit de zuil hellen wordt. En dat je grout aan de ene kant en dat je de jouweren en vooral langwaard aan de andere kant. Ja, die gaan een beetje naar de boetekant en daarmee vaar je net de kwartste route naar de onderste tonnen. Maar dan zeg je eigenlijk van, nou, ik blijf een beetje uit die drukte, door mij maar vrije wien. En die extra meters die maak je wel weer goed, maar meer snelheid. Ja, en dan het sjoggen mee. Een heel lisreerd vlagje. Ze nevens mij een broekreefje in de tuig. Dat zeggen we op grauw ik al. Liep mij deze wien net helemaal neder. Maar de reden protestvlagen, die hing het bij de hele mannen. Ja, en nou ja, Roelof volledig terecht in. Ze zetten te let draaien. Wat wij er van Sjoen had te let. Dus de regel is simpel. Als je bezig bent met door de wien gaan, zolang dat die manoeuvre het wordt, zolang dat je nog net door de nije boeg weer onder de wien lezen, mag je vrij blijven van alle oorderscootjes. Dat liep net te gebeuren. Dus volgens mij is een hele logische volgorde is helemaal hing het een protestvlagje, de lemmer hing het een groene vlag, accepteert die 3 punten en we gaan verder. En dat maakt het wel tegen en schierig, want ja, dan zullen we... dan komen ze weer dichtbij elkaar, omdat het Veen en Jenne Wout heel naar achterin zitten. Ja, en we zullen hier voor dit is een fantastisch beeld. Hè. Als we dit beeld even horen, dan zullen we wat zo mooi is om die open delbaan. Want nu hadden de skippers 2 keuzes, dus het wordt wat breder. We zullen hier weer die donkere plakken, dat je die vlaagjes zeggen van, ja, je wil krijgen wat meer wien. En hier liep het erop dat de lemmer best wel een mooie plak had. Die had lekker vrije wien en die zou je samen de oorval je kennen op het eerste plakje van de jouwer. Die nou giep het. Ja, en daar hing het er. De rode bloedvlagen. En dan bewijs benijd dat er een antwoord op komt van de lemmer. Want ja, dan moet je je maar verdedigen. Hè? Ik al dat je denken van zonder beelden dat je wel op tijd bent of wat ik maar bij de bewijslijst luidt bij lemmer. Hè? Ja, ja. En in de regels is het zo, als er echt een oorvaring geweest is, dan in principe moet je een schuldig gewoon wezen. Want je moet je best doen om net te botsen. En als er dan toch botst wordt, dan is er ergens iemand die derde schuld van krijgt. Ja, en dan ren je het risico op 14 punten. Maar goed, ik denk inderdaad dat de lemmer hier een heel mooi voor de wiensrak zielt. En dat ze in mijn eigen ze er verstandig van. Aan de orenkant, en dat is even een orendiscussie, misschien voor iets later, want dit wordt straks heel interessant. Maar er wordt relatief weinig protesteerd dit jaar, maar in de oude jaren wel. Misschien waren ze ik wel de gok te nemen te zeggen van nou, die vlag die gaat er wel uit, dat we bij de finish winnen. Ja, we hebben juster best wel een heel soort situaties, jongen. En die gewoon protestabel in, om het maar eens even een mooi woord te broeken. Mooi Fries woord, ja, maar dat je denkt van ja, de jongens, het is toch wedstrijd, ja. Maar hoe denk je dat erover? Ik vind ze gewoon verschrikkelijk leer voor elkaar. Ja, voor mij is het heel simpel. We doen spulsje en dat gaat om het best. En daar zijn regels bij. En als die regels brutsen worden, dan moet je daar wat in doen. En dan vond ik nog wel een beetje het onderscheid maatje tussen als dat nou op Jenne Wout of op de Veenhoop gebeurt, waar je soms denk ik van ja, dit koe echt net oors. Je bent een beetje slachtoffer van de situatie. Dit is niks slachtoffer van de situatie. Dit is gewoon willens en wetens ergens indraaien waar het net past. Ja, daar zoek je protesteren. Al is het alleen maar om te voorkomen dat het de volgende keer weer gebeurt.
Maar goed, even deze wedstrijd. Want als we nou fantastische beelden. We zien nou die 6 scootjes op een rij op de gate aankomen. En is het inderdaad de lemmer die de kwastste paadschild had en net minder wien. Dus de scootjes die voor wat meer rond te gaan en toch van wij gaan een beetje omzielen, maar meer wien, die redden het net op. Ik denk dat de jouwer nog wel als eerste om in het beeld linkergate heen gaan zal. Dus hier zien we het heel mooi. Hè? Je ziet we bijna alle 6 op richten, maar jouwer als meest linker die zal naar de linkertonne gaan. Het is de vraag als Huzum ervoor is. Hè? Of dat het boord aan boord is. De hele mannen is net voor Huzum. Dat zien we nou al. Die positioneert zich nou al naar de boetenkant. Ja, dat is belangrijk. Hè? Als je dan ervoor kiest om erachter te gaan, neem dan genoeg rondte dat je er echt recht achter kennen. En het lijkt er inderdaad op dat de jouwer er nog tussen zit. Ja, ik ben misschien iets te voorbarig, maar ik denk het wel. En aan de andere kant dan de lemmer. En dan hebben we voort het mooie van zo'n gate. Die ene vat op bakboord, de oorloog stuurboord. En hoe 4 minuten weten we welke van deze 2 tonnen de beste west is. Die jouwe liep het hartstikke dwars door de tonnen in te varen, maar doet het keurig. Maar hij komt nou wel om het kruisrek in. Hè? Hij verliest je wel. Ja, hij koert net oors natuurlijk. Hij koert net oors. Maar je valt wel een gotje, denk ik. Ja. Lemmer schuiven bij de oren. Daar zit jou het ik al. Akrum erbij. Die maakt er net achter. Oh, dit wordt weer al en dan nou al opsturen. Wat, en we schuiven het. Dit hebben we met Akrum ik wel eens jij er schoen. Dit wordt weer heel spannend. Had Akrum genoeg romte. Ja, dat gaat goed. Dat gaat goed, maar ja, dat kwam ik omdat ik weet jou het. Jij romte hier om te loeven, omdat hij boord om boord ziet, maar de lemmer. Ja, dit is opvallend. Dit is opvallend, want als je 6 scootjes op die gate aan en de eerste 2 treien ben je gewoon net klaar voor die boeironding. Dus de jouwer komt er leeg uit. Ljout komt er leeg uit, komt onder de lemmer. Dat is eigenlijk net één die netjes de ton oorzielt. Het is nou lang waar als eerste scootje die fatsoenlijk rond die tonnen gaat. Je schuift het. En lemmer. Lemmer als eerste, wie er als eerste goed doen. Met jou het schuiven je gewoon echt heel meters verliezen. En dat hoeft net. Dat is zonde. Je weet dat die tonnen eraan komt. Je kun je erop voorbereiden. Je weet dat je rond te jamatten. Hoor even in. Het hoeft net te gebeuren. Het is remmy, hè? Het is wat rond te nemen en wat remmen. Hij ziet te dicht op de lemmer om de vrij achter te draaien. En hier het gat dicht horen en weer nou Akrum indook. Ja, en daar had hij les van. En daar had hij no les van. Maar ze komen aan bij de tonsjes. Die is Trodewien. En dan had hij hem recht op zijn snuffet. Laat hij weer in de vuile wien. Dus hij had er het hele cruiserak les van. Dat hij zo'n slechte ronding had bij die onderste tonnen. Ja, dat wordt. De nummer 4 in het algemeen klassement. Je om de tonnen. Ja, en tegelijkertijd gaat Jereveen om de orentonnen. Dus die 2 gaan vol de strijd alleen nog heel 4 achterin. We verwachten je eigenlijk, of ik zal van mezelf spreken. Ik verwacht je eigenlijk dat die 2 nog wel wat naar voren komen zullen. Die had Skip ervoor, die had de bemanning ervoor en de omstandigheden binnen nooit. Dus ik verwacht je dat die nog wat inhalen zullen. Ja, en dan is het onder lemmer om te zorgen dat ze daarvoor in zo 4 mogelijk voortrennen. Grauw, naar de binnenstart. Zielt nou ongeveer op een joggende plakje. Ik zal maar eens even een lieds tussen staan, Jan, voor Safir als het al wat zaait. Hè? Want het is in het eerste rak al 4 op elkaar. En je nou op de bovenste ton om een grauw had. De gang erin. Als eerste noteren we Lemmer. Tweede Ljouwert. Derde Akrum. 4 de Jouwer. 5 Huzum. 6 hele mannen. Zo lang waar. 8 wat zijn. 9 grauw. 10 Jennewoord. Alve Jereveen. 12 Snits. 13 Drachten. 14 Starum. En dat weer de nummer 12 van Juster. Maar hier kan op dit moment in de wedstrijd nog net zo vol zijn worden. Je kan nog heel soort wekseling. Ja, en vooral op dit moment in het cruiserak. Want wat we hier zeggen, de scootjes die de linkertonnen hier toen we het krijgen in beeld heen, die ben inmiddels door de wingong, die varen op stuurboord en die liet je behoorlijk goed te hebben daar bob in de mar. Dat is nog iets te voorbarig, want we zeggen het pas zodra ze bij elkaar komen. Maar Huzum ziet er mooi uit, Jouwer ziet er mooi uit. Dus ondanks dat ze inderdaad zwaaien, Lemmer voorop. Mat ik het nog zien? Ondertussen, terwijl we dat zeggen, zien we Ekje Jochs in beeld. En dat is het scootje van Akrum, die een fantastische hoek had. Een mooi fantastische hoek bedoel ik. Die ziel hartstikke heel goed bakboord. En die liedje. Oh, en dit is nou een mooi voorbeeld. En je wil ook straks even wat langer op waarom komen. Dat de scootjes op beide kanten van de mar de wien eigenlijk hartstikke goed hadden.
Komen we nou weer over? Door kerst die dat in horen, Roelof, ik weet het. Nee. Maar we gaan straks wel even momenten dat het nog even wat minder spannend is. Want nu zitten er nog een heel soort scootjes heel dicht bij elkaar. Het is, hier jou het nou een minnetonronding hier. En even zien hoe die uitkomt. Want ja, let wel jou het ik net vergeten. Want die zit op een 5e plakje in het klassement. En als die goede zaken doet, dan kan die nog aardig heeg eindigen. Ja, en zeker mooi de directe concurrent achterin. Mooi Jereveen wat er aan het is, mooi Jennewoord wat er aan het is. Lemmer zit er dan wel bij, maar die had dat zwaard van Damocles, mooi dat rode vlagje boven hun holle hingen. We hadden nog geen reacties jongen daar, dus het liep erop dat ze erop gokken dat ze het... Het komt je toch nog aardig uit. Die komt wel voor Langwaardel, want Langwaard weer toch aardig mooi om de tonnen bij de eerste. Dus het is heel nieuwsgierig om te zien waar je de beste slagen vindt. Lemmer heel dal naar de Geulta. Ze 4 mogelijk erom. En kan je hem dan al onrennen de tonnen. Het is een heel eind, het is moeilijk peilen. En ze jaren Sjurwijk wat zijn. Die zie ik weer de hele ronde van de geul op. Ze maaien door de vaargeul, maar de vaargeul is net afslet. We zeggen er ik nog een schipje varen. En dat is ik wel best wel uniek, want normaal varen ze altijd in een afsluitend gebied. Maar hier in de vaargeul met ze rekening houden mooi pleziervaart of beroepsvaart. Dat weet ik net dat die opkeerd wordt. Maar ja, het toch nog. Nou, dit is toch vind ik wel typerend. Ljouwert kwam min achter. Akrum die stut ze met tussen. Ja, dus wat er gebeurde is Ljouwert die skeert eigenlijk onder de zuilen van Lemmer. Ik zei al, hier hadden ze de hele tijd les van. Maar wat hun lukt is dat ze maar een heel soort gong troshield binnen. Eigenlijk dezelfde snelheid hier als Lemmer en als Akrum. En dan zodra Akrum het door de wing gaat, gooien ze ek weer door hier van Ljouwert. Want die kende al ik door de wing. Wel achter Lemmerdel, maar die had wel heerlijk vrije lijn en vrije wing. En het liep er vooralsnog op dat de rechterkant van het veld, waar dus Ljouwert, maar ek Lemmer is, dat toch wat beter weer dan de orenkant. Maar dit is mooi, hè? Want we hadden nou wat mij betreft hoe wedstrijd zien. We hadden wie had een goede klap, wie maakt het een goede gatekeuze. Wel vrij wild sturen. Het is altijd best zo'n flamaas te zien. Het gaat van de ene kant naar de andere kant. Hier straalt net echt rechts in het sturen. Nee, ja, nou gaat het door de wind. Ja, dan maak je hem helemaal gaan. Maar dat remt, hè? Ja, in principe, zodra het roer er dwars achter zit, nou ja, het juiste dik, dan verplaats je te volle wetter en dat remmen. Dus je wil dat zo min mogelijk, zo weinig mogelijk dwan. Ja, als je het door de wind wil, dan mat je wel even dat roer er dwars achter gooien, anders draait het scootje net. Maar we zeggen al een paar keer, nou had er weer wat meer rechts in het stuur. Dat is Jurgen Lemmer, ja, die gaat dan toch, liekt het. Ja, die gaat er voor langs. Voor Del. Ja. Maar het is, ja, alle complimenten voor jou. Die komt je toch uit een hele minder slag. Maak het er toch wat van een hele minder boeironding, lijkt het zo zeggen. Ja, nou, het zijn de treierscootjes die dezelfde tonnen hier. Mooi Lemmer voorop, dan Akrum erachter en Ljouwert eronder. Dat zijn de treien die vooralsnog goede zaken doen. En dan is het wel het scootje van Jouweren wat als eerste om die orentonnen kon, die de oorsluiting nog had. Maar in de eerste ronde kunnen we zeggen dat de rechtergate de goeie weer. En dat de winnende slag weer voor dit cruisak. En nu ben ik toch benijd als ze bij de Lemmer. Ze toch dat er een protestje in hun is. Ja, dat ze hebben het in elkaar zitten. Er is Roppen, dat ga je in de gaten. Wat is dan de reden om net te zeggen van sorry jongens, wij pakken die 3 punten. Want stel dat we finishen zat het nou light. Dan gaan ze een eerste plakje, krijg je de 3 punten bij, haast 4 punten. Ja. En dan hebben we Jereveen op 11 punten, Jennewoord op 10 punten. Dan doen ze nog volop mooi voor de 2e plak. Ja, misschien is het van mening dat ze voelen dat ze op die bak moet leiden. En ja, dat ze het sterke nog vinden en denk ik maar beelden bewijzen kennen. En dat mooi, dat ze ja, reglementair niks verkeerd deden. En hadden ze dan ik achteruit nog de optie om te zeggen, we gaan de beelden zien. We willen alsnog die groene vlag hijsen? Dat lijkt het mij net. Daar moet je in ieder geval maar hoe de streek komen en hoe de finish. En nevens mij ik al jeder. Dan er wist het zelfs bij een rede vlagen. Die moest bij de eerst best mogelijke gelegenheid zetten. Ja. Maar goed, los van die situatie, varen ze hier een fantastisch cruisak.
Als ze de juiste klappen voelen. En misschien is het zo aangezaaid is, man trainen in de soort. Witte wezen naar Schermatten. Duidelijk dat die rechterkant sowieso favoriet is. Je ziet het heel mooi dat alle scootjes aan de rechterkant, dus dat we een lijn loeken van de bobberste tonnen naar de gate. Die is een beetje moeilijk te zien, maar in de 40 keer we krijgen die 2 tonsjes zien. Alle scootjes lezen aan de, in dit beeld linkerkant, maar we praten vaak over de baan als we Chinawini praten. Dus alle scootjes zijn via de rechterkant van de baan naar boven zielt. Dat zaait wel wat. Dan zien ze alle jaar hetzelfde. Ze zien alle jaar dat die rechterkant sterk is. Ja, en dan is het zaak, wie kan daar op die rechterkant krijgt even een goede klapkersmaatje. En dat is in ieder geval de Lemmer, want die komt hier mooi maar een heel mooi gotje. De slachtoffer van dit eerste cruiserek, ja, we kunnen het nou nog net helemaal verklappen, maar de jouwer komt hier heel minuut nog alles kippen. Maar je ziet wel dat de waring leger rint. Zoveel wetter stond erin. Aan de hege kant zelfs. Het is Lemmer als eerste om de bopperste ton. Mooi een protestje van de hele mannen. Ze zit er nog maar even bij. En daarachter is het heel knap. Ljouwert en die liet het hem gewoon redelijk makkelijk te bezielen. Ja, die misschien een liedje opzetten, maar die gaat het helen. We zeggen hier ik wel dat de wind is iets minder dan leger op de baan. Maar voor de eerste is het wel lekker dat er krek even een gosje tussen zit. Want ze krijgen even de ruimte om voor de wind voor te zielen. De kans dat ze nou oudekt worden door de scootjes erachter. In ieder geval voor de Lemmer. Dat risico is al volle minder grut worden. Terwijl alle oorenscootjes, we zeggen hier lang waren op treien, huizen op fjouwer. En dan komt het hele reis 4, 6, 7, 8. Dat zit al hier dicht op elkaar. Dat wordt aan voor de wind houden die elkaar alleen maar bezig. Die zitten elkaar alleen maar in het paard. En we zien hier al, Lemmer zit alweer in het Vaardewiense rak. Ljouw draait er nou in. Misschien dat lang waar ik krijg aan die Grimas. Dit is een hele Jennewoud. Het is een hele moeilijke positie. Helpt de tonnen net. Wolle mooi een opzitter. Ken net rode wien. Maar dit wordt alles of niks. En dan krijg ik nog een heel soort scootjes door de hinnen. Dat is ik net bevorderlijk. De kiek mooi net aan de andere kant. We rijden het op. Ja, hij zal de truc dwammatten om... Nee. Hij redt het net op. Te krijgt de led maar de... Te krijgt de led. Krijgt de led maar de geek. En seconde geek ik net uitdrukken, want dan druk je jezelf naar achteren. Hè. Dit is een... Het is Jennewoud, de nummer 4 in het klassement. Die hier de tonnen rekt. En ja... Ja, en nou zeggen we dit van de week ik gebeurde mooi lang waar. En die gaan de tonnen nog een keer ronden. Maar is het net zo dat hij gewoon de groene vlag hijsen mooi en trossielen? Nee, er was een tonnenrek en was op nij de tonnen ronden. Ja, dus deze valt ik in de categorie zeer grote fouten. Want je ging gewoon van een potentieel 5e, 6e plakje naar een trettende plak. Als ze het al opredden. Ja, dit soort fouten. Het jet een beetje bij Sam Ploeg. Hè. Ik had Janne Wout als scootje genomen van ik ben heel benieuwd hoe die het dwang in. Je verwacht je dit een beetje van zo'n jonge ervaren ploeg. Zo'n een uitzit is nou tweede plakje, derde plakje, fantastische wedstrijden. En zo'n foutjes die net mooi als je kampioen willen willen. En die we net zeggen van een scootje als Grauw bijvoorbeeld. Maar Grauw gaat nou mooi achter hem aan. Jervingen in de opmars. Nog net heel uitzoekend. Maar de wedstrijd is nog maar in de beginfase. En dan kunnen wij zo stadig gewoon even het tussenklassement opmaatje voor de race. Je wordt hier op de Lemmer in de baai van Lemmer. Het is op het eerste plak. Lemmer. 2 Langwaar. 3 Ljouwert. En dat is heel mooi voorzien. Mogelijkheden nog op een podiumplak. 4 Huzem. 5 hele mannen. 6 wat zijn. En dat vind ik wel heel knap. Want die kwam daar mooi. Hij is nog achter Grauw aan. Uit die finishwaai. Uit de startwaai. Safir ben we nog net. Maar uit die startwaai. En zelfs nog wat achter Grauw. En die zielt gewoon naar een 6e plakje. Mooi een redelijk min start. Zo'n Akkerem. 8 de Jouwer. Die de eerste rakkers eerst om de tonnen draaide. Zak het heel de laag. 9 Grauw. Zien het vinden. En dat is de nummer 3 in het klassement. Alve Snits. Nummer 12 Jennewoud. Tredje Starem. En 14 Drachten. En dan doet ik Langwaar natuurlijk. Ja, die maakt het ik weer wat goed voorzien.
Ja, die staat er nog wel wat verder achter in het klassement op een 8e plak. Maar het is vooral Ljouwert dat hele goede zaken doet. Als de hele mannen tenminste ik het vlagje straks erin houd uit de rode finish shield. Ja, nou dat wil ik zeggen. En de Lemmer die doet die shieldje fantastisch. Die gaat een mooi gatje slaan in. Die vooralsnog onbedreigd aan de leiding. En onbedreigd, dat is dan even heel voorzichtig uitgedrukt, want er zitten 4 of 5 scootjes vlak achter. Maar vooralsnog has het mooi voor elkaar, has een mooi eerste rondje shield. En ja, dit ben ik mooie beelden. Hè. Hoe vaak zie je dit van boven de shield? Mooi die bolling van die turen. Hoe die vak heel dan in varen drukt doet. Ja, en hoe de bemanning waar ze zitten, hoe ze zich, hun gewichtverplaatsing had net zoveel invloed op het schip natuurlijk. Maar het is wel mooi om te zien waar het zich concentreert. Achterop wat en dan de man daarvoor op het voordek. Dat is leuk om te zien. Hè? Ja, en dit zijn de ideale beelden om letterlijk te analyseren. Waar komt die wienwaai? Hoe vaar je de kwartste route? Welke tonnen word je uit daar? We zien dat Ljout hoe de orenboeg luidt aan Lemmer. Lemmer gijpt nou ik mooi. Gaan ze iets doen? Draait die wien daar misschien een beetje naar links, dat ze liever op het bakbord lezen? Ljout die trein terug. Ja, Ljout lijkt het op dit moment een beetje meer gang te hebben. En dan hebben ze krijgt in het tussenklassement. Ja, dat wordt al even neemt, maar ik neem dat hij de tonnenrekken had. En die had een opnijronden. En die is nou hekkensluiter. Maar hier zitten we in de Varijn en op Eftergroen het Woudegemaal. Ja, en dan wil ik nou even zien, daar ben ik dan heel benieuwd naar. Als we nou ik weer zafvolle, slechte rondingen van die onderste tonnen zien gaan. In de vorige vond ik dat echt onder de maat. Want je weet dat die komt, je kind daarop voorbereiden. Lemmer kind daar nou al mee bezig zijn. Die moet nou wel communiceren. Oké, wanneer zetten we die vak erbij? Wanneer beginnen we met die score te aanlopen? Hoe rond wil je hem opzetten? En ze krijgt weer natuurlijk meer afleiding. Er wint 6 scootjes naast elkaar, dus het is wat drokker en wat hectischer. Maar juist dan verwacht je van de kampioenskandidaten dat je het overzicht houden. Dat je op die beginnen en gewoon strak die tonnen ronden. Dus het zou mij verbazen als we weer zulke slordige rondingen bij die tonnen zien als in het vorige rondje. Het lijkt erop dat Lemmer nou toch ietsje meer stuurboord uitgeeft. Maar hij ze kennen natuurlijk ook nog een keer gijpen. Het is nog een liedsaantje. Maar ze zitten toch. De kwartste paard is voor hun wel de bakboorton. Ja, en we zien hier, ze zijn nog vol bezig met zo snel mogelijk voor de wisselen. Nou, dat is ook goed, want je wil zo lang mogelijk snel voor de wisselen. En er komt zo'n moment dat in je sezamat de ronding begint. En dan gaat die loert eruit, dan wordt de schoot nollers en dan is het 1 keer al hectiek. Maar dan moet de skipper voor rustig die tonnen ronden kennen. De zeil moet op die bijgestuurd worden. En dan zoen je een keurige ronding verwacht. En die begint met een gijp. De skipper stuurt hem in. Ja, hier hebben we het fantastisch in beeld. Hè. Het is nog rustig, maar de gijp is ingestuurd. Stuurt wat minder hut dan bij San Oostag. Dan remmen dus ik wat minder. Ja, en nu is het gong. Dan moet die scoort erbij. Dan moet die fok erbij. Want als je op die binnen maar de scoort nou, dan helpt dat om dat scootje te draaien. Hè. Hoe beter dat de scoort aanhellen wordt, hoe beter de timing van het fok en grutshuil, hoe minder dat de skipper hoeft te doen. En je kan een beetje smokkelen, hè? Als je in die gijp zit. Dan in het gijpen kun je die scoort ondertussen al wat aanloeken. Daar zit er nog geen druk in. En nou, in principe ben je al voorbij die tonnen. En dan moet er nog 2, 3, 4 halen. Als je heel kritisch bent, dan denk ik van ja, je past een scootje tussen. Waarom? En nu zit ik een beetje op de zijkstand, dat is net de bedoeling, maar ik wil graag het belang... Best inhield om kritisch te zijn. Ik wil graag het belang benadrukken van een goede ronding, want dan heb je een mooie lijn. Dit ziet er een stuk beter uit. En dan voort omheen en naast die tonnen moet je onderwien varen, kleer, boom. En dan heb je grotere kans op vrije wien, heb je langer dat je een lijn horen kan achter en oor. Ja, en ik vind dat gewoon zonde op dit stuk. Maar Roelof... is het niks voor jou om eens even 2 weken achter op zo'n schip te zitten? Hast je coachervaring? Ja. Was het even nooit tegen Erik? Nee, maar het is makkelijk hier. Zo'n beetje commentaar aan de beste stuurlui die zit maar een microfoon op een hollen. Maar nee, ja, tuurlijk. Volgens mij is dat hartstikke leuk. Want dit is zeker dat er zo'n baan hier luidt. Dit gaat door wedstrijden, dit gaat door keuzes maken. En dat is leuker om te doen dan om erover te praten. We praten vind ik leuk, maar dwan absoluut. Het moeilijke is, het is natuurlijk volle meer dan 2 weken. Hè? Want deze 2 weken zijn hartstikke leuk.
Maar als just wat voor voorprogramma die scootjes nog draaien, on trainingen in het voorseizoen, on voorbereidende wedstrijden, dat is voor mij krijg wat te intensief om nou on te committeren. En heel werk mag je denk ik net willen. Dus wat dat betreft komt het er misschien nog wel een keer van, maar het past nou krijg net in de indeling van mijn hier en van mijn seizoen. Nou, ik ken het al. Als er nog scootjes luisteren hier en bemanning en ik zoek eens even porren. Het komt er een keer aan. Maar we sjurren ondertussen de poep uit Langwaar. Ik de onderste tonnenronde. Harmen Brouwer. Ja, dit is mooi. Dit is op. Dit is goed erbij. Misschien nog wat te krap. Iets te meteen inzetten. Ja. We troffen even waarom sturen maar. Ja, precies. En je wat ik bedoel. Dat is gewoon krek zonde. Het is net zozeer dat deze ene ronding van die tonnen nou voor een wedstrijd kost. Maar het is krek dat hele skipslengte. En ja, door dat 3 keer. En dan is de oorlogskipslengte kwijt. En dan kun je ergens krek net voor langs. Dat telt al hier op. Het zijn van die lietse foutjes die we... Nou ja, die hak bij Grauw, oude 2 weken, net zo vaak zien. Want we hadden natuurlijk een soort hoe Grauw praten van ja, die haar snelle skip en die haar een hoop investeerd en die haar goeie. Maar dit soort dingetjes zie je bij hun wel minder vaak dan bij oren dit hier. Nee, maar dat is wel mooi om te zeggen, want het Langwaarde scootje, Harmen Brouwer, de poep, dat is een heel boek ik van de Sietema's die jet iets de zielden. En dat skip weer zo snel, die woen volle wedstrijden. Daar leiden ze apart voor dat scootje een extra ton in het veld. Maar dat ik net bij Grauw gebeuren als die zo'n suprematie had. Ja, dat had onderwerpen per keer jet, deze oude dagen. Maar laat ze eerst maar eens 4 keer kampioen worden. En dan gaan we er dan nog nooit denken. Ze zielen dit hier fantastisch. Ze zijn kop en schouders kampioen. Niks op auto ding, hartstikke mooi. De oude hier doen ze natuurlijk ook al geweldig mooi. Als het nou 3 of 4 seizoenen op reis is, dan stel ik voor om er een extra ton in te gooien. Het skip had in het verleden wel vaker woed. Ik had de jit al net helemaal scherp, maar ik sprut zagen van de morgen even. En die is natuurlijk fantastisch op de hichte van de geschiedenis. Ik zei ja, dat Grauwster, of het dorp Grauw heet het scootje natuurlijk, had al eens vaker een behoorlijk serieuze overwinningsreeks del zetten. Ja, dit vind ik fantastische beelden. Dit is van boven, dat is natuurlijk iets van de laatste jaren. Het is net meer helemaal nee, maar je ziet zo mooi wat een cruiserak inhoudt. Lees skip moet bakboord, lees skip moet stuurboord. Je ziet dat de hoek net voor alle skip hetzelfde is. Dus dat vertelt iets over hoe de wien in de baai is. Ja, dit is ziel. Dit is mooi. Er komt nog iets meer tekening in de strijd. Dus we hadden onze leiders Lemmer en Ljout. Die in het midden, hier hebben ze fantastisch in beeld. Die hebben eigenlijk nog controles in Grutwut. Maar ze varen maar een lietshandje voort bij de linkerkant en een lietshandje voort bij de rechterkant. Dus als er nou wat gebeurt op een van die 2 kanten, dan ben ze erop tiert om net heel 4 achterop te rijden. Zo Ljouw het in de gaten dat er een protestje in Lemmer is. Want dat is natuurlijk ook wel wichtig hoe Sto die onval incest. Want ja, daar kun je natuurlijk net helemaal op zielen. Maar als je het weet en je had jongen en je weet het, dan denk je van ja, ik mag meer verdedigen op wat achter mij zit dan onvallen wat voor zit. Wel lastig, ja, hè? Ik denk net dat ze er maar bezig zijn om eerlijk te zijn. Ja, ik zie het eerste werk voor tocht is de vergelijking met de Formule 1. En wij soms weten dat degene voor je een tierstraf had van 4 seconden of zo. Ja. En dat je er dan bij bleef en net in hoeft te hellen. Het enige verschil is daar weet je zeker dat die persoon die 4 seconden bij krijgt. En hier hing het er nog een heel soort onzekerheid. Want misschien zet de hele mannen dat protest wel helemaal net terug. Hellen ze dat vlagje eruit en dan is er niks aan de hand. Misschien wint Lemmer dat protest wel gewoon. Is er ook niks aan de hand. Dus ik denk dat ze bij Ljout vooral bezig zijn met deze wedstrijd. Als ze kans juggen om Lemmer voorbij te zien, dan zullen ze er absoluut voor gaan. Ja, en laten we net vierde. Ze had ik nog net een overwinningsteen dit hier. Ze ben ik keer 2e wedstrijd, een keer 3e, een keer 4e. Ik denk dat het ook wel lekker is om een keer die vlag in top te hijsen omdat je hem woon had. En dat gewoon dat ik met pure snelheid te doen. We sjuggen even in de wedstrijd hier. Daarachter Ljouwert is het Huzem dat er onkomt.
En Langwaar had de slag helemaal naar de Walters zetten. En die liet het nou toch ik wel wat beter uit te pakken. Ja. Die skrek zeggen we dat er een heel soort verlen wie. Maar nou had Ljouwert hem even minder. En dan had Langwarm heel mooi. Maar het zal nog heel tijd wel Ljouwert wezen die voor Langwaar deel kennen. Had ik zilt ik op bakboord. Maar het zit duin op elkaar. En Langwaar moet al wat afvallen voor Ljouwert. En dat is straks gunstig als Langwaar op bakboord bij de bovenste tonnen komt. Ja, want ze met allebei dus Ljouwert draait voort mooi. En dat is waarschijnlijk het beste wat lang kist. Want dan kist misschien krijg mooi rennen en voorkomen dat Langwaar straks door de wind en bakboord had. Maar wat mooi is om te constateren is dit cruiserak volledig hoors dan het vorige. Het vorige cruiserak zagen we het, toen we dat drone shot hien, zagen we het vorige cruiserak dat alle scootjes aan de rechterkant van de baan lezen. Als we het nou het drone shot erbij pakken, dan zien we dat er bijna geen enkel scootje op de rechterkant van de baan leidt. En dat maakt het wel interessant. Hier zien we dat er 4 scootjes links op de baan. Er ben hier een pair in het midden. Het ziet er volledig uit dan het vorige rondje. We zien wel dat Lemmer op die oerstek maken had. En die had op dit moment de wedstrijd in hand. Die leidt onder controle. Die leidt voor de scootjes van de linkerkant. Die is al vrij voor op de scootjes van de rechterkant. Die werd op dit moment net bedreigd om als eerste bij de tonnen te komen. Maar de strijd tussen Ljouwert en Langwaar, voor wie hier als het ware bij die tonnen komt, die is nog net uit. Ik denk dat Ljouwert er een goede set aan die had om voor te start te gaan. Voor de wedstrijd op morgen is dit een hele nieuwsgierige. Want het klassement kan helemaal in elkaar scoren. En dan hebben we het over de nummers 2 onder de mooi 6. Want ik Langwaar, ja, die leidt natuurlijk op een 8e plek in het klassement. Maar ja, die kan er nog wel aardig bij scoren hier. Ja, en dit is weer het laatste stukje naar die bovenste tonnen. De wien wordt wat minder. We zorgen dat aan de hoeken van alle scootjes die wat leger worden. Dus hoe harder het waait, hoe scherper zo'n windstielen kunnen. Als die wien wat minder wordt, dan zien we bij alle scootjes dat die hoeken wat minder wordt. En liek het er toch ik wel weer een scootje van Rios. En dat is, als ik mij net vergeet, wat zijn. Die er best een mooie klap kan maken. En aansluiting vindt met de subtop, zeg maar zeggen. Maar groepje 2, 3, 4 of 5. Maar wat zijn, kan de ton nog net berinnen. Nee, die dus, mag nog 2 keer door de wien. 2 keer door de wien en dan krijgt het hele veld de Rudy hinnen. Huzum, je het wel achter wat zijn deel. Maar het is de Lemmer die een aardig gat slaat. En nou al hoe bakboord op de bovenste tonnen hinnen gaat. Maar wat zijn zet hem terug, die denkt alles of niks. En die vallen nou ik wat meer gaten achter. Hè? Daar kerst ik iets meer weertje. Ja, want als je nou stuurt bij die bovenste tonnen komen in het eerste cruisedag is dat er dan een rijtje luidt van 4 of 6 skip moet bakboord waar je dan net tussen passen. Nou kom je een keer in als twaartje en ja, in het slechtste geval neem je een risico, je erachterlangs en dan kost het in je plakje of eigenlijk kost het geen plakje. Dus ik denk dat wat zijn een prima cruiseactie en een prima keuze maken hier om stuurt bij die tonnen te komen. Ja, Lemmer onbedreigd. Los van dat protest. Nou concentreren we eens even op Ljouwert en wat zijn. Waarbij het toch wel, ik ga even de scores net bij de hoorn. Want wat zijn die wie volgens mij net zo fantastisch bij de vorige tonnen. Die hij hier echt wel mooi cruisakjes hield. Nou ja, via Ljouwert, ja. De Lemmer op eigen thuiswetter. Ja, hier is al om een tonnen heen. Hè? En wat zijn, die draait vlak achter Ljouwert. En komt straks heel gunstig bij de ton uit. Wat zijn zielt een hele mooie race. En liep het wat verder in het kampioenschap op stoom te komen. En binnen juist er naar tredje. Maar daarvoor al een zandenplakje. Nog jeder een keer een zanden gaan. Ja, en ja, dan gaat het in het klassement een beetje om des keizers baard, zoals het dan heet. Zij gaat rijden 20 punten en zij strijden
om het laatste plak. Zo vol als je de strijden, maar er van te blijven. Maar de Zuidwesthoeken, die juist een hele goede wedstrijd hier. Maar ja, als het laatste om beton kwam is, dan zullen we achter Langwaar Grauw ik alweer onkomen. En die scoot alweer een mooi einde voren. Zit er nog een scootje tussen? Nee, die zit erachter. Het is de Jouwer erachter. Die Eins Hilderlaar zak het nou een hele mooie start. En dan kan ik al even de eerste size noteren. En dat is Injen Lemmer. En ik neem het maar iedere keer even mooi een protestje in hem van de hele mannen. Want dat is heel wichtig voor de verdere verring van het kampioenschap voor hun. 12 Jouwert. 3 wordt zijn. En hier zien we even de situatie. Ik ben hier te let. Ja, en dit is een hele smarrige, dikke klap van Rinus de Jong. Klapt je bovenop Akrum. En nou zeg ik net helemaal. Ja, nee, dat zij kwamen gewoon. Ze bezochten erin te draaien en dat dienen ze gewoon helemaal net goed. Hè? Ik zeg het even wie neven ont noteren wat, maar ja, dit hebben we toch ik wel eens vaker zien bij de Jouwer. Er is hier rond en we zijn krijg. Omdat we nou 2-3 rondjes onderwijs binnen, dan hoeft dat net. Je hoeft maar achter in je scootjedel, je jouwt in je plakje op en dan is er niks aan de hand. Dan kun je je kleermatje voor je. Dit is gewoon een hele grote fout die nergens voor nodig is. En dan sjurren dat de wien wat omhelpt, dat ja. Grauw koer nog mooi voordraaien en Akrum shirt. Als er skiën is om het soort, ja, daar hoef je net zo lang om nooit te denken. Nee, het is, zij komen, ze draaien maar in en Akrum luidt op bakboord. Ja, en draaien te let. Je kent het eens te let nemen. Het is gewoon, er is totaal geen romte. Ze hielden achter Akrum hier waarschijnlijk wel een gatje geweest. Alhoewel Snits daar ik heel dicht op zie het. Maar het is een hele grote klap van de Jouwer die bovenop Akrum knalt. En ja, hier zulke foutjes zullen net van jong worden. Nee, en ik bleef erbij onnodig risico op skiën. Maar ik gewoon vanuit de race technisch eegpunt zien. Ze konden er inderdaad achter de Ze hingen misschien net voor het de wien in, want dan hingen ze hem rug van Snits draait. Maar stek hem terug, lid Snits ik voor. Hey, er ligt 2 scootjes voor, maar ze is nog in de wedstrijd. En nu is in principe de wedstrijd gebeurd. En het is me schokken binnen het beste knal. Het is best wel gevaarlijk als die grutte opstekker daar oer het skip in gaat. Ja. En het liegt erop. En ze rijdt hem bij dat zwart. En ja, volgens mij zit er van alles kapot. Het liegt erop dat Rinus de Jong erkent dat dit een hele grote fout was. En dat hij gewoon op hoezong gaat. Dit, ja. Ja, en dit vind ik dan ik wel weer jammer. Want is dit terecht? Of kun je... Het is een grote fout. Helemaal niet. Het is onnodig. Maar goed, we zijn al menselijk. Er gaat wat fout. Wat mij betreft mooi ik gewoon die groene vlag hing en zei sorry, dit was net de bedoeling. Ik accepteer mijn straf. En als je hem dan achteraf vindt dat die straf net genoeg is, protesteer dan alsnog maar. Maar dit verkeerd dan ik wel weer vieren. Of ben ik daar mis mee? Ja, het is, nou ja, ze liet het nog wel dat ze op de tonnen, want ze hier een mikke rekken. Ja, dan mat ze die groene vlaggen er ook wel in hijsen. Maar het is ik vaak zo van ja, als er dan echt ski is. Ja, nee, precies, dan kun je er alsnog uit. Maar dan... Wat mij betreft zei ze dan, ik ga een verkeerde inschatting maken. Ja. Nou, dat kan u zo leren komen. Hij stelde vast een tag in en zijn excuses aanbieden naar de wedstrijd. Nou ja, accepteer die punten en ziel terug. Hij doet wat mij betreft net direct. Maar ja, vroeger weer die groene vlag er natuurlijk net. En dan weer de enige optie om ermee te stoppen. En we zullen straks even zien als die groene vlaggen direct inhingen. Maar het is net zoals wij constateren dat de Jouwer gelijk naar Hoesgong zei. Hindeboei, de tonnen natuurlijk, zelfs ik rekken. Dus Matte Savisa op naar de tonnenronde. Ja, en Grauw is weer bezig met een lekker wedstrijdje. Die start het Zuiderstal, dat zeggen net uit. Beginnen achteroon, maar ja, ze maken weer aardige klapjes. Scoren al op. Ik denk krijg bij de tonnen 6e. En nu hier is de onval ik al op het 5e plakje van Langwaar. Misschien wel het 4e plakje van Huzum. Als ze er rond te krijgen, is ze snel, hè? En ze gaan nog even, hè? We zitten nog, denk ik, nog maar op een helft van de wedstrijd. Dan het is misschien. Dus ze gaan nog alle kansen.
En dan ben ik altijd benijd om eens even te jaren bij Grauw. Waar zoks nou onluid dat ze in één keer de hele week goed starten en in één keer een hele minder start hebben. En we hebben het natuurlijk er al aan het skip, over alle de suprematie en wij kennen het haar, maar het is natuurlijk, ik was even nieuwsgierig hoe Douwe Visser van het dorp Grauw zelf nou hoe zijn scootje denkt. Uw onderwetenschap weer heel slecht. Daar weer de werking uit. Die had groeide want weer net meer gelet. En dat komt met 2 corona hier en komt ze net achter. Nou, daar ben we vorig hier heel goed achterkomen. En we het scootje eigenlijk weer origineler maken. Want er weer een trend om de scootjes te knikken. Nou, ik denk dat duidelijk is wat dat is. Dat is een soort banaan. Een soort banaan ervan te maken. Maar zo ben ze niet bouwd, dus zo ben ik niet bedoeld. Vorig hier Heerenveen en Drachten. En ik weet niet precies wat Akkerum dient heeft, maar die had ik het nodige erom verhoren. Die hebben dat dient en dat hebben wij van het hier eigenlijk dient. Niet meer en niet minder. Hij wie haast 20 centimeter knikt. En we hebben nu voor de lijn nog 6 centimeter oeroos, liep het niet meer. En moeilijker is het net, wist wel. Maar ja, goed, dat hoort dan in meer lengte wetterlijn. Die blokcoëfficiënt die wordt hoger. En dat is een formule, een rekkensom. En daar hier wel even wat op ontrekening geweest dat gunstiger weer. Ja, zoveel gunstiger dat je een 9 centimeter zou meer hebben. Ja en nee, het is in principe een beetje minder. Vorig hier lijnen we wat jipper, te jip. Dat hebben we er nou ik, dus het is eigenlijk wat minder, maar het praat wel lekker, 9 centimeter. Maar daar zit het hem niet in, het zit hem in de doek, het zaal is geweldig goed. Die meters helpen, ben niet 9 helemaal, maar het helpt natuurlijk. Vorig hier we echt slechte wedstrijden, dat we 2 traaien boven winnen en dat we 13e werden op Wazijn. Gewoon maar te weinig win. Als je dan wat bedenken kennen, nou, dat vind je niet leuk. Dus dan ga je erover nadenken van wat kunnen we erom verhoren. Nou ja, daar hebben we heel erg mee bezig geweest. Mest wat verlengd, alles binnen de lijn. Een geweldige tuigenplan opzetten we maar Jaap en een geweldig onderwetenschap. Dus van het begin van het seizoen tot nou, het zielt gewoon, het vaart gewoon. Maar is het wel leuk om eigenlijk je in zinstand te hebben? Nog wel, tuurlijk. Je geniet ervan en van het spultje en van het hele gebeuren. Maar dat is net aan ons. Dat met de oren bedenken hoe ze dat... vorig jaar lang waar heb ik van genoten. Hoe die zielden. Maar dat is aan hun. Zij moeten ons de zinstand Jan. Wij moeten niet zeggen van we gaan maar langzamer varen om zinstand te komen. Nee, wij gaan gewoon elke dag vol gas. Ja, volgens mij het nijs van de dag. Het scootje van Grauw had corona aan. Nou, dan ben ik als kind die corona aan. En als een skip corona aan had, dan krijgt er les van ongroei. En maar dat zal het net linnig west hebben. Maar we hebben een paar dingen zezen, vind ik. De 4 centimeters helpt wel, helpt net. Dan laat het net linnig gewoon. 9 centimeter, dat is haast in je reef in het grutzeil, hè? Ja, en dat zal helpen. Ik ben het wel mooi om eens dat het bekt ik wel lekker hè, om te zeggen van ze hebben wat ontskipdienst, ze hebben wat meer centimeters en ze winnen alles. 1 en 1 is 2. Ik wil daar wel bij opmerken. Dat, ik heb hem juist in het interview na de wedstrijd zei en dat vond ik wel een mooie uitspraak. Hij zei, je moet gelukkig een kans Jan. En dat klinkt wel mooi, want zij lijnen ik wil vaak op het goede plak. Dus ze hebben vaak een goede start, ze doen uit het probleem. Dus ja, ze zielen het. En als je het zielen, dan zie je er heel snel als een tactisch genie uit. Maar zo ga ik weinig foutjes maken. En zielen is toch een beetje een spultje van fouten. Nee? Je had grote fouten, dan hebben we een paar versionen. Tonnenruitje, domme protesten enzovoort. Dat ben echt omslaan, valse start. Dat ben echt grote fouten, desastreus. En je had wat lietsere foutjes. Nou, dan hebben we het over die onderboeironding, we hebben het krijgen hierheen. En Grauw die maakt het minuscule fouten. Die verliezen een keer een plakje, maar zelden. En dat... Je door ze te kwart te zeggen van ja, maar dat skip wint iedereen. Want ze maakt je wel goede beslissingen. Ja. En dan denk ik nog van, is het nog leuk? Nou, daar hier er echt een beetje, natuurlijk een hele goede vraag van Geertje. Van, daar weer er wat twijfelen door. Nou ja, en dit sluit ik aan bij wat hij juist zei in het interview. Toen zei hij, we ben ik wedstrijdzielers
En het is jammer dat er zo volle goede wedstrijden is en toen terug omstandigheden zou hij de vloot verlitten had. Maar indirect zou hij daar eigenlijk natuurlijk. Wij ben net alleen nog wat beter worden, de oren ben ik gewoon minder worden. Althans, dat vinden worden die ik tussen de regels terug toch te jaren. Dat hij eigenlijk ook gewoon letterlijk zei, de oren ben net zo goed als vorig jaar. Nou, dan gaan we dat weer besprutsen. Daar had er langer hoor. En voor de meesten die Joert voor het eerst naar Scootsie zien, zorgen we hier het peteer mooi. De kampioen van 2023. We zien wel nog en we zien morgen nog. Maar Grauw is al kampioen. En ondertussen, dus zij natuurlijk ik weer heel goed mooi Joert. Hè? Als laatste starten en ja, ze klimmen plakje voor plakje op nu boppen. Ja, en daar ben ik weer twee redenen voor. Dat past dan in het verhaal wat ik krijg hier. Ze maken zelf net zoveel fouten. Dus ze zullen zelf best wel snel die baan doen. Even, stel je even voor alsof die oren trek je er net binnen. Dan gaat Grauw gewoon van tonnen naar tonnen zonder hele grote fouten. Ja, en we zien oren botsen, een rondje draaien, een ondertonnen slecht ronden. Ja, en dan maak je wel meters goed. En zij komen ik net in die situatie. Hè? Zij komen net in die situatie. En als ze een keer in zo'n situatie terechtkomen, dan kiezen ze heel vaak. En dat weer... dan weet ik even net wat van de week, maar dan kiezen ze heel vaak voor, nou zie ik het maar net op, draai hem er maar net tussen. We krijgen letter wel weer een kans. En soms krijgen ze die kans winnen ze een wedstrijd. Ja, maar zag ik een wedstrijd dat ze tweede werden, krijg achter het veen. Bleef het probleem, het tweede plakje is ook mooi. Dan gaan wij even naar de wedstrijd weer. Ze staren wel een beetje wat meer en meer uit me gelukt. Maar en ik werd op het achterdek zeggen bij Jeroen Pietersma. Ja, dat is mooi. Hè? Dat is dit hier volgens mij voor het eerst dat we die camera achterop hebben. Ja, het is voor het eerst. We hebben bij Grauw en we hebben bij Drachten achterop. En het is toch ik mooi die gezichtsuitdrukking. En toch wel, ze zielen net, ja, dit kampioenschap hier we meer van Drachten verwachten. Maar als we die beelden zeggen we toch wel rust en concentratie. Ja, ik vind dat mooi om te zien, want dan zie je scootjes in de vierten, maar het zeilteken erin en dan praten we over het grauwste scootje. En nu zie je even het gezicht en de expressie en hoe geconcentreerd ze binnen. En de ene zit achteruit en de andere zit vooruit. En je zit maar zijn vingers in het blok. En ja, je ziet het. Haan op een geek. Ja, de haan op een geek en geconcentreerd naar voren. Het skip looit aardig scheef. Het is gewoon, je krijgt een kijkje in de keuken, letterlijk. Wat we ooit net hadden. Nee. Mooi beelden. Zo nou aan het stoort het natuurlijk wat, want ja, het zit op een bewegend skip. Dat is, maar... Ja, en wat we dan, om inderdaad, was het even weer om naar de wedstrijd. We hadden Lemmer als leider, die koos weer de rechterkant van het veld. Maar Akram en Ljout, die wat verder aan de linkerkant. En ik Huizen wat verder aan de linkerkant. En dat liep het wel alsof ze daar wat meters goed maken. Hè? Ik denk dat Lemmer nog steeds wel onder leiding gaat, maar... Misschien is het een beetje wishful thinking voor de volgende Friese term erin. Maar het lijkt erop dat Ljout een beetje dichterbij komt. En Huzem doet een hele mooie slag. Die zit... Lemsters liet je hun voorsprong een beetje kwijt eruit zien. Maar we zullen het straks bij de bovenste ton. En daar komt Ljout al aan. De stuurbootslag. Lemmer berint de tonnen net. En die gaat nou ik door de win. Maar Ljout had gang. En die ken ik iedere vlaag mooi pakken, gunstig, die daar. Ja, ik denk dat Lemmer daar ik wel goede win had. Je ziet het wel in beeld dat als we krek boven het skip van Lemmer en een beetje rechts daarboven, dan zie je wat donker plak. Dat is wien die oer het wetter beweegt. Dus we kennen de wien natuurlijk net zien, maar we kennen wel het effect van de wien op het wetter zien. En je ziet wat ik mooi in beeld, dat donkere plak op het wetter, dat is extra wien. En dat is waar de skippers nou op ziek binnen. En dat zie je bij Ljout kreeg. Nou ja, die herinneren lekker. Maar Lemmer weer wel op tiert terug de wien om echt dat te houden. En dan, dat zul je toch even... Door hast ze een mooi kaartje maken. Dan is die wienbaan, we hebben het door haar, hè, waar nou die scootjes in zitten. Ja. Kan je even uitlezen wat wij sjuggen hier op dit kaartje? Ja, wat we hier sjuggen is eigenlijk even maar hele simpele pieltjes. Hoe de wien in grote lijn om het dorp als Lemmer hinnen beweegt. Dus de wien kan net terug iets hinnen. Het kan er net, maar het besteedt wel, dus het moet er omhinnen en er oerhinnen. En wat je sjuggen is dat er dan aan de voorkant, dat zien we helemaal boven in beeld, de lietse pieltjes, dat daar de wien wat minder wordt.
Want die remt ouw op het dwarp. En dat de wien eigenlijk zowel linksom als rechtsom een beetje ombogen wordt. En dat zijn die vlagen die we zo nodig op het wetter sjuggen. Dan zien we krijg wat extra wien aan de gemaalkant als die linkerpiel werkt. Dus dat er een soort wien uit de linkerkant komt. En zo nodig zien we aan de rechterkant, hier uit het kanaal zeg maar. Of zit je net een borkerij? Zouden ze vorige hier net als het... een bargenfokkerij. Ja, als dat roekt, dan is dit... En dan is het waarschijnlijk die rechterkant waar dan die extra wien omheen komt. En omdat dit principe bestaat, ben die kruisrakken zo interessant. Want dan denk je, zou het de linkerwezen die er terugkomt of zou het de rechterkant wezen? En dat wordt een inschatting van de skippers. Nou, mooi om dat even mooi een kaartje te bezien. En de Lemmer, we zeiden al dat de skippen wat dichterbij kwam. Maar had nog heel de leiding. Ljouwert, tweede plak. Had ik nog een rom gehad. Hoe dicht komt Ljouwert bij de Lemmer? Ja, dat is dan nog wel een gotje. Het is toch nog wel... Lemmer hield een keurige race. Hè? Dus die wie een beetje kritisch op een van die onderste tonnenrondingen. Maar die valt wat mij betreft in de categorie inschattingsfoutjes. Onnodig, maar ben natuurlijk net zo kostbaar als Botsomaïen. Maar verder maak je zo logische keuzes. Had ze een heel fantastische eerste voor de Wiense Rakshield waar ze van vijfde plakje naar het eerste plakje ging. En nou onbedreigd vooralsnog. Letterlijk onbedreigd. De kampioen weer dat, ja net dit, maar Lemmer natuurlijk van Vlietnier. Die nou op Thuiswetter ik op mijn eerste plak leidt. En het tweede in het algemeen klassement zit. Weer een sexte op Grauw, dat ze best. In Terhenne pakten ze de dooiwinning. Toen op Langwaar, weer een dramatische wedstrijd eindigde op 14e. De tweede op Elehuizen maken ze alles weer goed, maar in eerste plak. Ja, dan daarna 3, 6, 8 jochen. Ja, toch wat meer wisselvalligheid. En dan eindig hier. En Ljouwert op een tweede plak. En Ljouwert is een beetje het scootje dit kampioenschap. Die net zo heel volle sjuggen, maar die er eigenlijk elke keer heel hard in 1 minute uit zit er volgens mij ergens. Een tredje in de plak op Elehuizen. Maar verder zit ze er heel vaak gewoon zo krek achter. En dan praat je net zo vol over, want dan ga je door de nummers 1 en de nummers 2. Maar viert even nummer 3 of jouw en daar is Ljouwert heel vaak wester hier. En als ze nou zien, maakt ze zich een aardige sprong in het klassement. En dan kan zij, ik zou nog mooi doen om het zilver en het brons mogen. Ja, ik denk virtueel nou, als we de stand op dit moment opmaken, dat zij op het derde plak in het totaalklassement, in het virtuele klassement staan. En mocht het zo wezen, maar nou ren ik wel heel fier op de zaak voor u, dat Lemmer 14 punten door de broek krijgt rond protest, dat ze zelfs al virtueel op het tweede plak staan. Ik pak de rekkenmachine er even bij om te zeggen of dat helemaal klopt. Of dat ik een beetje van die beurt... Ik ga juist al zijn dat rekening absoluut. Maar zijn doelmooiste rekening. En ik lees op wat ik op het scherm sjug en op het track and trace. En die houdt het er keurig bij voor u. En dan sjuggen we nou even een aantal scootjes al om de bovenste tonnen heen te komen. En dan ga ik even opnemen hoe de stand op het stuit in de wedstrijd leidt. En dat is op Inje nog heel dit Lemmer. Daarachteroon 2 Ljouwert, 3 Huizen, 4 Snits. Heb ik die nou goed noteerd? Dan maak ik even zien. Ja, het is Snits die een fantastische slagmaker had. En dat, die zien we bij de vorige bopperste tonnen pas op het 9e plakje. Of eigenlijk het 8e plakje, omdat Jouweren er tussenuit zakken. Het is Snits die een fantastische slagmaker had. En die komt op het 4e plakje nou. 4 Langwaar, 6 Grauw. En ja, die zitten aardig dicht bij elkaar. En dan ondertussen is ik Akkerum om de bopperste tonnen heen. 8e wat zijn. Ja, wat zijn is... Die zakt het een beetje aan. Is het erheen zakken, ja. Liek een hele mooie slag te hebben. Maar dan hebben we hier weer een hele mooie wedstrijd. En achter wat zijn zitten hele mannen. Die zakken het ik wat voort. Die hier een hele mooie start. Ziet er mooi bij. Kwam in onervaring met Lemmer. Had denk ik nog heel de protestvlaag in het wand. En het Veen, ja, de Jerveen, dat komt er net echt uit, hè? Nee, dat valt een beetje tjens. Zowel van het Veen als van Jenne Woord. Hier ik toch verwachten dat ze mooi de snelheid die ze in skip hebben en de bemanning die ze hier toch verwachten dat ze wat naar voren sprokkelen zullen. Maar vooralsnog net. En het is hoe langer het wordt, hoe moeilijker het wordt. Hè? Want het loopt een beetje uit elkaar, de verschillen worden wat groter. Dus het wordt een stuk moeilijker om die meters goed te maken. En dan winnen we bleun bij plak Alve. Dat is erachter
tolwe de Zuidwesthoeken, tredje in de woord. En het scootje waar we de grote klap mooi Akkerum en Zegen waar ze het zien opbotsen, dat we de Jouwer. Ja, die wint als eerste bij de eerste tonne. Hè. Ja. Dan had je toch een trieste een wedstrijd. minder midje. Daar ze wil net hele fleur. Volle fleur op het skip zit op het stuit. Nee, het is bijzonder hoe het dan zo van mooi naar heel slecht, naar een lietsfoutje en steeds slechter werken. Want soms dan lees je voorop en dan ga je een beetje vrije wien en dan ren je voort. En dan ga je een wedstrijd van heerlijk, alleen nog Shield, serieus nooit waarom. En nu krijg je weer even een greep door dat middenveld, kom je een beetje in de drang, maak je een foutje. En nu lezen ze zelfs die 100 meter die ze voorlezen konden, lezen ze nou achter. Ja, en ze hebben ik al wedstrijden zien litten. Ik op de rennen, in zijn tweede plakje. Die konden zich vasthouden, konden ze weer rennen. En een derde plakje op wat zijn de inhaalwedstrijd. Dus best nog wel een paar mooie dingen. Ja, hier sjurgen we de oren vlagen. En dat is dus het juiste scootje. En daar hoeven we natuurlijk net van te verwachten. Ja, daar sjurgen we de ski on boord. Bij Akkerum. Ja, ik weet niet hoe die plank heet. Het zetboord is helemaal onspaan. Misschien het zwut ik wat rekker. Dat zullen we letter worden. Ja, en had dat dan invloed op de snelheid of zoiets van nou dit is wat lakske en daar merken ze verder niks van? En als het alleen nog het zetboord is, had ze er net zo volle last van. Maar als het het zwut ontzet is, ja, dan is het wel degelijk van invloed. Ja, wat nou wel even interessant is om te zien, het lieke dat er een lietse skifting in de Wienwest is. Want een soort van de scootjes varen over bakboord en die liekje ik al wel de voorkeur te hebben voor de linker tonnen. Even zien dat uiteindelijk ik zo is. Het lieke er ik op dat het Ljout daar toch een heel grote afstand goed maken had op de lemmer. En misschien zelfs wel, als we dit beeld zou zeggen, zeker als ze voor die linker tonnen gaan, de lemmer voorbij is. Dus zijn we krijgen die lezen onbedreigd aan de leiding. Hier hebben we de dreiging letterlijk in beeld en die komt van Ljout. En is dat dan gewoon in een vaderwiesrak bad, hè? Ja. De lemmer had gewoon wat meer de polderkant keersen. Ja, wat er gebeurt, dat we even dat plaatje in gedachten nemen wat we krijgen hier. Dit is de wien die links om het dorp komt. En dat just ik, alle scootjes krijg wat strakker. Ze varen nog wel voor de wien, want de Fokkeloert zit er nog in. Dus het is net zo extreem als dat het juster weer, maar die grote wiendraaiingen. Maar die wien die is dan ik wat hudder uit die kant. En de scootjes die dan aan die kant lezen, die krijgen hem als eerst. En Lemmer die loopt wat verder naar het midden van de baan. Dus die had de wien gewoon wat letter. Ljout krijgt die wien, die meer wien, die extra wien krijgt het wat jedder. Die maakt mooi die extra wien wat meters goed. En op een gegeven moment krijgt Lemmer die wien ik. En dan blijven ze er wel voor. Maar ja, dan is juist dat het gotje halveert, dat het net meer is. En nu is het interessant om te zien. Want ik zou denken, maar dit is altijd zo gevaarlijk om te zeggen. Maar ik zou denken dat die linkertonne, waar Ljout nooit tageert, dat die er op dit moment heel gunstig in loopt. Denkt Lemmer dat ik en sluiten ze achter Ljout aan of zeggen ze van nee, dit is uw stuurswetter, wij weten het wel. Wij pakken die rjochtertonnen en gaan weg voor die wien rjochts om het dorp heen. Het is hier net Sjen, maar het is ook maar de vraag dat Lemmer net boord aan boord loopt. Nee, maar het is Lemmer die begrijpt, dus die kiest je gewoon voor de rjochtertonnen in beeld om eens even te zeggen voor de Lemsters de bakboordtonnen. Ja, en dan zetten ze beide op hetzelfde stuit een beetje de tondraaiing in. Hè? En dan is dat grote gat wat Lemmer hier nog bij de bopperste tonnen in één keer voort. En nou is het Sjen om welke slag het gunstiger. Dit is toch een prachtig beeld. Het is zelfs Ljouwert die jedder bij de ton is. Ja, en dit is op mijn observatie kloppen dat de wien in zijn totaal iets verder naar links draait is. Dan moet het Ljouwterscootje net te lang wachten, want dan wil je het liefst uw stuurboord lezen. Dus als dat zo is, het is voor u een beetje moeilijk te zien, want wij zitten maar hier wat beter. Als het zo is, en daar liekt het op, want de hoek die Ljout nou ziet is helemaal net zo heeg. Als zij door de wien gaan, dan varen ze haast de op het dorp houden. Dus op dit moment, zoen je zezen vanuit uw positie waar we zitten, wacht je net te lang mooi door de wien gaan. Hij zult denk ik even rekken houden willen met al die Vaderwiense scootjes. Helemaal daar wilde ik net terug in. Nee, wacht je daarop en daar is hij haast vrij van, denk ik. En dan liep het mij dit een mooi moment om die meters winst op Lemmer te incasseren. Want als je het net doet, als hij dit uitstelt, dus dan hebben we Ljout helemaal aan de ene kant en Lemmer helemaal aan de andere kant. Ja,
als het gebeurt dat die wien even rechts om het dorp heen komt, dan is Lemmer spekkoper. Hij zal op een stuit ik wel door de wien matten, want daarachter, ja, dat is net, we zeggen net hoe vier het is, maar daar zit de wal al. Maar hij voor eerst zet er terug. Ja, ik vind dit verrassend. Ik moet zeggen, ik heb bij het inzielen was dat die linkerkant goed is. En als die goed is, dan is het ik vaak hoe vierder naar die linkerwal, hoe beter dat die wordt. Maar er staat geen oer. Hoe lang blijft die goed? Dus op dit moment zoek ik zeggen dat de wien aan de linkerkant van de baan goed is. Maar het Ljoute scootje luidt oer bakboord. En die profiteert dus helemaal net van die wien die goed is om uw stuurboord te varen. En hier weet, en dit is wat mij betreft best zo'n voorbeeldje. Het is geen toeval dat het Grauwste scootje wel dat initiatief neemt. Dit is, dus we hier net zo krijgen hoe fouten, van als ze maatje net zo volle fouten. Ik zou het nog een stapje verder gaan willen. Ze zetten ik druk op de competitie. Ik ga een heel mooi voorbeeldje zien bij die wedstrijd dat ze krek net wonen in het laatste kruisrakje van het Heerenveen. Ze dienen er alles aan. Ze doen de manoeuvres op het juiste moment om ik maximaal gebruik te maken van hun snelheid. En dit is best een voorbeeld. Beschurk, hij krijgt hem hier goed, gunstig. Hij vaart hartstikke, nou net helemaal, nou u ook een beetje, maar hij vaart een behoorlijk rechte lijn. Ik weet net dat we dat droombeeld nog hebben. Maar je ziet het ik hartstikke mooi op. Ze varen gewoon recht op het dwarpbouw en daar loopt die tonnen ergens. Dus nu vat die meters, in plaats van een kruisrak, vat die meters recht naar de bopperste tonnen houden. Ja, waarom zoen je dat net van? Die meters die hou je maar vast. En dan kan het ook miswezen, want ik neem nog een beetje risico door je mijn grote moeilijk te zeggen. Ja, nee, we pinnen die nou op vast. Ja, daarom, dat dacht ik al. Eerst vreeg je was nog op een scootje en dan. Maar het bin meters recht naar de tonnen, mooi goede wien. Ja, pak ze maar, want je weet er net per se wat er letter komt. We zeggen nou trouwens wel dat Ljout ik trots de wien is. Maar het nadeel wat zij nog had, Ljout loopt in principe op het beste plak. En die had de wien van links en dat is helemaal mooi. Maar het is net gegarandeerd dat deze wienrichting die ze nu hebben, dat ze die horen. En ja, kist er vergif op innemen. Nou pin ik mezelf erop vast, ja, omdat je nooit wel. We willen een bouwuitspraak. Ja, kist er vergif op innemen dat er straks een momentje komt dat die krek even voortvalt daar onder de wal. Ja, en dan hebben ze net maximaal profiteerd van wat in mijn eigen voor de goede tonnen weer. En Grauw doet dat voor. Die gaat voort door de win, die profiteert van de win die ze op dat moment hebben. En dit ziet er nog steeds fantastisch uit. Hè? Dus misschien wil ik hier oud rekenen op mijn woorden. Maar het is toch ook een wal die loopt. En die pieltjes die om het dorp heen komen, als je daar op tijd inkomen. Ja, maar wat ik probeer je te vertellen is, wat zijn de overwegingen? Geer je er vol voor? Dus neem je alle risico's en gok je erop dat pieltje en dat die wien daar nog 10 minuten staan blijft? Of zeg je van, ik haal al goed, ik lees al voor, laat mij eerst maar eens die winst incasseren. Maar hij krijgt hem hier heel mooi. Ja. Hij krijgt, oei, als je, de scoort maar straks even helemaal als Jerry. Ja, een hele dikke winpoester. De richting kan ik net goed beoordelen, maar ja, de windkracht is fantastisch. Ja, en hij zielt nou haast wel op een rechte lijn op de bopperste tonnen aan. Ja, dus hij doet het helemaal goed. Hij profiteert maximaal van die wien aan de linkerkant. En ik hoop voor hem, en het liep er wel op, hè, dat hij langer nog staan blijft. Want de wien die wiel wat naar links draait in het vorige Vaardewiense rak. En hij zit er nog steeds, nou ik in het cruiser. Wat zullen we hier? Hebben we hier skiën? Of is dit een langzame... Ja, dit is Langwaar, die had geen skiën. Nee, die is vrij traag. Die Langwaar, die zit... Hier had er voor kiezen om helemaal hier, op snit zijn ze de krokettenslag, ze. Als de kroketten van het vooronder roekst, dan is het net goed. En hier hebben we de bargenslag. En ik denk dat Langwaar gewoon de bargenborkerij roekt. En dan kunnen we even zien hoe die daaruit komt. Ja, maar als die wien die we ze krijgen bij Ljout zeggen, als die langer nog staan blijft, dan betekent dat heel slecht nice voor Langwaar en ook voor de Lemmer. Dus ik reken in mezelf voor de helft goed, want de observatie dat die tonnen hartstikke goed weer, die klopte helemaal. Ljout neemt het volle risico wat mij betreft om ervoor te gaan. Misschien had ze het jongens, nee, die wien die bloot staan. Er komt nog meer wien vanuit het stroom, er komt nog meer wien links om het dorp heen. Ja, en ze zijn ideaal positioneerd. En je ziet het, daar linksboven, als het even achter die bemanning langs just, dat is just de tonnen. En dat is just alleen maar wien, extra wien vanuit dat stroom komt. Ja, en als dat just, dan mag het ervoor gaan. Dan krijg je alleen maar meer win. Er komt nog meer en nog meer en nog meer. Ja, Het is een fantastische slag die het Ljoute scootje maakt. Mooi Willemswagen en zijn bemanning. En het liep er gewoon op dat zij de leiding nemen van Lemmer. Want die had een
Ja, die had hem we kennen het even op Ja, de daar is track je en een trace. Zij krijgen hem hier alleen maar heger en heger. Hè? Ja, en Lemmer moet nou hopen. En dat is nooit een En vet wat je daar broek... helemaal Ja, reactie dat in beeld zullen zien we Lemmer. Dan zien we de afstand ik wel. Ja. Ze lezen er natuurlijk wel voor, maar meerdere scheepslengtes eronder. En laten we het er eens even nog hebben. Wat een prachtige wedstrijd. Ja, nee, fantastisch. Wat een prachtige ja. baan. Alles zit erin. Ja, en Lemmer moet nou hopen. En hopen is nooit een goed woord voor Silas, maar die moet hopen dat die wien even rechts van het dwarp langs komt. Want dan krijgen ze nog een kans om weer op een hele hege bron te komen. En dat liep het een beetje te gebeuren, want Ljoutjes die moet een beetje del houden. Lemmer gaat terug de wien, dat zal net wezen omdat ze hem heel slecht had, denk ik. Dus ja, Ljout had hier een beste slag maken, maar het zoek in dat Lemmer nog een even kans Sjen krijgt. erachter op Ljout en hoe de horizon. Het is... Nee, Ljout gaat er rond van langs. Als de Wien al hier, we sjuggen de Wienbaan, daar ik wat zitten, waar Lemmer nou nog wat inkomen mat. Dus skiering. En ja, het gaat hem gewoon, hè? De druk op het schip. Het is wel iets minder worden, dus dat is fantastisch dat we het 2 minuten links zeggen. Dat is er nou even net meer. Maar ze gaan wel een soort winstpak in het begin. Dus ondanks dat Lemmer nou nog wel een kans krijgt om uit die hoek bij te komen. Want ze voor hetzelfde draait je daar de hele tiertje en dan kom je helemaal net rond. Dus ze krijgen een lietskansje om net helemaal. Maar Lemmer had ik nog, de tonnen ik nog net ongezield in. Die schutten we hier links in. Zij matte ik nog een slag maatje. Nou, het is een heel eier. Het is een heel eind. Wat jou het hier. Wat een fantastische slag. Wat een mokerslag deelt hij hier uit aan. Alle scootjes achter hem. En dan vooral Lemmer die bij de tonnenronding hier nog een heel eind voor Ljouwert laai. Ja, en dit vind ik mooi, hè? Want dit is de wind draait. De wind is een beetje draait, maar de skippers hadden de kans om ervan te profiteren. En dat doen ze maximaal. Dat doen ze fantastisch. En ja, als ze dit volhouden kunnen, en dit is mooi even om te zien, want ze gaan nog net zo vol op kopline deze 2 weken. Dus het is noodzaak voor hun om dit vol te houden. En het volgende cruiserak werd de vraag, waar je de wedstrijd voor te gaan, zo vol overtuiging. Of zullen ze nou ik denken van misschien even een liets eegje houden op de achtervolgers en even zien waar die heen gaan. Maar als in je slag zoveel voordeel te hellen is, hè, dan kun je extra volle verliezen. Dat is weer, maar ja, dan. En dan is het, ik benijd hoe Lemmer mooi alle orenscootjes komt. Ja, nee, maar die oren die daar, dus Huzum en Snits, die ben ik die hoek ingegaan. Die had diezelfde wienhoorn als Ljout. Die zal ik een heel soort meters goed maken hebben. Wat een fantastische wedstrijd. Wat een wisselingen. En ik net een lietsbietje. Het is het Ljouwerte scootje dat je nou op de bopperste tonnen ongeet. En druk hard. Ja, heel mooi. Heel mooi cruisakje. Ze zien de goede kant aan de voorderwind. Ze zien de goede gate-ronding. Ze dwadden het om net zoals ik te gretig te wezen om die winst te incasseren. Maar om dat even uit te stellen, werd toch ze nog meer beloond worden. Ja, en dit is het resultaat. En is soms praktiek en theorie. Ik wil eens in Tjenspraak. Dat is een, iedereen had ideaal, krijgt theorie of wienbaan, hoe slagen en alles en nog wat. Maar de natuur ik dan wel eens even niet. Ja, tuurlijk. Dus het is een beetje een risico versus beloning systeem. Hè? Van hoeveel risico doe je te nemen, hoeveel doe je bij oren voor te gaan voor wat je sjuggen. En als je de wien sjuggen en je bent er heel erg zeker van, dan kun je wat meer risico nemen en wat verder bij oren wil je gaan. En als je twijfels hebt, ja, door dan maar de verstandige keuze. Dus het is net zozeer ik de lead krijgen. Het is ook een beetje de afweging van hoe zeker ben ik van die zaak. Ljouwert is ondertussen al om de bopperste tonnen heen. En het is Ljouwert die zit zo'n 30 punten had hij in het klassement. Die gaat natuurlijk 34 jaar wat. Die nou op die zit helemaal achterin op het 12e plak voorbij. Die gaat op 33 jochen. Gaat die het Vingen voorbij zoals het nou is. En 33-8 Lemmer. Ja, die zitten natuurlijk vlak achter. Maar we weten het verhaal. Die had een protest tegen hem. En het is nou Lemmer die om het tonnen draait. En die schuurt hem alweer bedriegen terug het scootje van Huzum. En hoeveel hier bij Huzum ze krijgt? Ja, Huzum die zit er mooi bij. Dus die winnen al een keer op het vierde plakje rond. Vorige keer ik vierde. Toen nooit treden. Omdat ze
wat zijn er tussenuit zakken is. Dus die houden knap stand in dit geweld voorin. En hetzelfde geldt voor Snits. Die heeft natuurlijk het vorige kruzak dat ze die fantastische slag in van 8 naar 4. Houden dat ik vol. Tussen helle te wien wat aan. Hij is vol constanter in Krijbij terug. Ja, en dan gaan we hier op het 5e plakje hebben we dan Grauw. En dan gaan ze net maximaal profiteren kunnen van dat initiatief. Omdat die wien dus langer steen bleef dan ik in ieder geval voor zijn hier. Maar ze varen wel weer foutloos, zonder grote fouten roen. Nemen geen risico, behouden hun plakje. En het volgende kruzak zijn ze er weg voor gaan om als ze een kans geven ze ervoor. Zo is een 5 Grauw. Zo is Langwaar. En dan is het hier Drachten. Maar die zit nog wat verder achterin. Hier binnen de scootjes die nog om het tonnenmatten. En dat is Akkerem. En ja, die zak het ik een beetje aan. Hè. Die had ik wel wat hoger in de wedstrijdlijn. Wat zo'n Heerenveen. Het is voor Heerenveen zaak als ze nog wat willen en dat ze nog een serieuze kansmaatje willen op dat tweede plak. Dan moet ze wat naar voren nog. Wij zorgen even naar de verstaring van de hele mannen. En dat is net omdat wij die verstaring zo verschrikkelijk mooi vinden. Maar het lijkt erop dat de hele mannen het protest inlutsen had tegen de Lemmer. Ja, wat vind je ervan? Ik ben die even voor, want anders krijg ik de vraag. wat denk je ervan? Ik vind als je hem loeken en je zet hem. En dan heb je even een tietje dat je nog sissen kennen van... nou, even de dingen hoe waren, hoe fout wie het nou, hoeveel les heen we ervan. Dat is de, maar het wie gewoon een aanvaring, het wie een... Ja, het weer onreglementair en de Lemmer hier alles rond waar kennen om die griene vlaggen te loeken en de fout te herkennen. Ja, dan vind ik dat je hem gewoon erin houden moet. Het is een wedstrijd en er zijn spulregels bij en er zijn hulpmiddelen bij en die moet je broeken en die moet je volhouden. Want oors is het ja, een spultje van alleen maar krediet opbouwen voor de volgende keer dat ik eens wat heb. Maar ja, het is ik net persoonlijk. He? Het is gewoon een fout en die moet een oordelen. En dan hebben we door een protestkamer, een jury die daar ook zit. Ja, en dat krediet opbouwen, dat snap ik aan de ene kant wel. Want dan zei het eigenlijk van, hey, ik leed tijden nou maar voortkomen, dan mag ik dat de volgende keer ik. Aan de andere kant zou het ik wel mooi wezen als we dat gewoon helemaal vierten en zeggen ze, dit zijn de regels. En dat die een fout maken, dan zit er een consequentietje in hoor. Kan gebeuren. Wat zei het is net persoonlijk. We blijven wel lieke goede vrienden en we gaan hier nog het feest in en het zal al prima. Maar dit weer fout en er zit 3 strafpuntjes in hoor. En we gaan weer terug. Dat soort leven makkelijker mooi zoals. Dan mag ik gewoon op een briefje bijhouden van wie ik nog krediet heb en van wie net. En dan wordt het alleen maar ingewikkeld van. En hoe werkt het dat? Ja, we nemen het altijd maar lietse bootjeszielerij. Maar is het er krediet opbouwen als het Olympisch zielst? Een beetje vol. En dat had twee redenen. Eentje, je wil net ruzie hebben met het hele veld. Want soms ga je een keer zo'n situatie dat je stuurboord krijgt net voorlangs kennen. En dan ga je liever dat in je site van nou, je maar. En de volgende keer dan wil ik dat ik wil. Dus dat zit er wel een beetje in. Als je echt alleen maar vijand hebt in het veld, dan ga je het dreig. Maar zodra de Olympische Spelen binnen, of nou op dit moment is het wereldkampioenschap bezig. In Nederland. Dus dat is wel interessant voor mensen dat morgen SKS voorbij is naar Scheveningen. Want dan ben de finales van het WK van de Olympische klassen. Maar dan gebeurt het. Op de Spelen zit in de protestkamer. Want dan is elk denk je ja maar wacht even, je gaat het om. Daar hast een fout maken. Niks ervan. En daar is natuurlijk de broer van Marit. Dat hebben we al even jij neemt. En zij is nou een wedstrijd. Hoe gaat het op de stuit? Ja... Even stilte. Ja, want dan mag ik me even niet inhouden. Je wordt weer net zijn beste dag. En eigenlijk de hele weekend nog net zo. Dus als ik het even in dezelfde categorie hoor als wij het nou hebben met de fouten, dan maakt het zij geen grote fouten. Dus je maakt het geen valse. Maar ze had wel een hoop
te volle als je wereldkampioen worden willen tot nota. Een hoop lietse foutjes maken, een hoop lietse inschattingsfoutjes. Dus krijgt de verkeerde kant. Ze zielt super snel, super goed. Maar dan komt ze krijgt 20ste bij de eerste tonnen. En dan broekt ze haar snelheid en haar klasse om 6e zonde te worden. Terwijl je wil bij de eerste zien bij de eerste tonnen. En je kwaliteiten inzetten om wedstrijden te winnen. En ik zit toch de hele tijd te wachten op dat moment dat zij die wedstrijden winnen gaat. Maar het is nog maar niet een dag te gaan. Ja, en ondertussen ben wij weer bij het Ljouwerterscootje dat alweer tussen het hek in zit. En we zien een aantal scootjes en vooral Lemmer daar wat loeven. En dat komt hun alleen maar goed uit. Ja, en ik hier eigenlijk verwachten, maar dit is net, oh ja, ze zijn er allemaal bezig. Ik moet zeggen, ik hier verwachten dat ze die onderste gate onpassen zullen. Want die linker gate die Ljout nou pakt, die weer het vorige rondje aanzienlijk gunstiger. Maar die is het nou, liekt het nog volle meer. Dus op dit moment is de gate eigenlijk geen gate, want er is maar één verstandige keuze om te maken. En dat is de tonne waar Ljout nou omheen gaat. Maar we zeggen ondertussen vol dat het comité met een tonne aan de gang weer. En dat zal dan de bopperste tonne wezen die iets verder naar de linkerkant, iets verder richting het gemaal gaan zal. Ja, dat zullen we hier, Barren. Hij moet ik nog even oranje komen, die tonne. Maar als je een op- en delbaan, dan maar toch eens. Nou, in ieder geval draaien boeien al je mooi draaien. He, want de onderste tonne moet even wat mooi draait worden, toch? Ja, dus in principe was alles rjocht in de wien op haar. Was eigenlijk dat van de onderste tonne naar de bovenste tonne rjocht in de wien is. En dan was dat de gate, dus de onderste 2 tonnen, dat die haaks op de wien lezen. Krijg als de startlijne, zodat er in principe geen voorkeur is voor de linker ten opzichte van de rjochter of andersom. En ja, we zijn al een kwartier geleden natuurlijk, de wien die draait een beetje. Ja, dan is het om het comité om in actie te komen en zo snel mogelijk die baanrjocht te lezen. En dan kunnen ze dat volgens mij op 2 manieren doen. Maar als het even zeggen dat ik het mis had, maar ik dacht dat ze een blauwe boeibroeken kennen als vervangend merkteken. Dus dat we zeggen, dan moet ze het onjan denk ik maar een vlag. Ze vaart maar naar de blauwe tonnen. Of ze verslepen gewoon de tonnen als er net in de drak zit. Ja, dat is nou gebeurd, want die blauwe tonnen hebben we dan net jongen. Maar ja, we zien toch dat snits voor die oren tonnen gaat. Die zie het natuurlijk ik naast Huzum, maar ja. Maar als in je tonnen echt heel gunstig is, dan ben ik benieuwd wat Grauw doet. Want die zit er nou wat achter. Het is Ljouwert natuurlijk die al eerder om die stuurboordtonnengang is. En Lemmer die hetzelfde paard kiest. Dus ik Huzum. Het is Snits, ja, die ziet op het rijtje mooi, die oren 2. En ja, die mag toch wat een langer afstand al lezen. Maar ja, ik Grauw kiest voor die tonnen. Nou, het zo budgetten dat hij er dan nog redelijk rjocht in de wien inleidt, die gate. En we zien het ook de scootjes die nou naar beneden komen, dus het achterrein, die gaan net meer, zoals in het vorige vaardenwies raak, al hier het zuil op bakboord. Maar hier zien we dat er ook een auto stuurboord. Dus dat vertelt dus dat die wien net meer alleen nog maar vanuit die linkerkant komt. Maar inderdaad weer iets meer uit het midden, weer iets rjochter. En zo is het op dit moment wel interessant om te zien dat elk cruiserak tot nota oorswest is. En dat maakt het zo'n wedstrijd zo leuk. Want dan wordt elk cruiserak opnieuw van de bemanning en van de skipper en de adviseur vragen. Zeg maar even, wat zijn omstandigheden, maak je die keuze maar. In plaats van, het is elke keer die linkerwal, nooit 2 rondjes wit wordt al hier en we zien achter elkaar aan. En dat maakt het dit... Dus de kaart die jou het nou maakt, zeg maar, ze krijgt wie het gunstig, kan straks wel weer... Het hoeft helemaal net te zeggen dat dat nou XA is. Ik snap wel dat zij er weer voor gingen, want ze hadden er een heerlijke gevoel aan. En misschien hadden ze ik weer helemaal gelijk. Ik bedoel, wie ben wij om daarover te oordelen? We kennen dat ik net zo goed zien hierbij. Maar het is geen garantie. Ze lezen in elk geval wel een hele kwarte baan naar de bopperste ton. Hè? Het moment dat zij door die gate gaan, weer die voorkeur voor die boei weer hartstikke duidelijk. Dus ik kan mij net voorstellen dat zij daar de verkeerde keuze maken en dat ze hier heel extreem bedriegen worden. Maar het is wat saai, dus het is elke keer oorswest. Dus die garantie dat onder voordeel zijn ze dan toch? Ja, ik weet net wat voor auto's dat zo is. De Bing garanties en heel dan met Maidi. Nou, we hadden er al niet weinig goed aan. Die skiftende wien. Die nou toch aardig onhelpt tot een windkracht 5, maar misschien wel wat poesters, of windkracht 4, maar wat poesters 4 in. En ja, dat is prachtig om de scootjes zat er de Lemster bij. Zielen te showen, ja, nou dat wordt een hele moeilijke zin, maar te zielen. Drachten. We nemen het even op, want we hebben
Ze zitten wel in het Oornewiense rek en ze hebben al hier oren karren maken. Maar het is natuurlijk wel een staan die nou is op 1 Ljouwert, 2 Lemmer, 3 Snits, 4 Grauw, zoals het nou lieket, 5 Huzum, 6 Langwaar, 7 Akkerum, 8 Jereveen, 9 Waard zijn, 10 Drachten, halve Jennewaard, 12 de hele mannen, 13 de Zuidwesthoeken en op het 14e plak de Jouwer. Maar bij de bopperste tonnen kennen de kaarten wel weer heel oors lezen. Ja, we zien nu het Grauwste scootje in beeld en die zit helemaal onder de rechterkant van het wedstrijdwetter. Die zielen daar mooi een mooie windshifting over stuurboord, dus die zielen best heeg. Dat klinkt heel gunstig, maar ze willen eigenlijk zat door de wind, want ze komen hier onder de randen van het wedstrijdwetter. Ja, en dan mast uw bakboord. Dus die zit op dit moment te wachten op een winddraaikje naar rechts. Snits had hem heel heeg. Die pakt hier een gunstige vlaag. Ja, en als dit beeld klopt, wat we nu zeggen bij Snits, dat zou betekenen dat Grauw het moeilijker krijgt, want die zit nog onder de rechterkant hiervan. En dat zou betekenen dat Ljout, maar nog in grotere mate Lemmer. Dus hier hebben we Ljout in beeld en Lemmer is nog verder terug naar die wal. Als dat zo is dat die wien van Snits zo heeg weer, dan had Ljout hem ik goed en dan had Lemmer hem ik goed. En dit ziet er wel steady uit, hè? Dus als dit scootje van Ljout zo juist. Maar het is toch Snits die de hichte pakt had in dit cruiserakje. Die had een heel liedslagje omheen maken naar de tonnen. En die gaat terug het midden van de baan. En Ljouwert had qua hichte aardig wat inlevering matten op Snits. De Grauwsters, die kiezen ervoor om helemaal de tonnen bij de polderdiekdijl te gaan. Ja, en ik denk net uit wilde. Ik denk dat ze daar net helemaal lekker zitten. Daarom zeg ik net dat ze daar net goed waai komen kunnen. Maar ze hier graag een kans gehad, denk ik. Hier ging het rode vlagje nog wel in. Ja. Ik ben benieuwd hoe Snits uit dit cruiserak komt. Die had een mooie slag maken. Het is de Lemmer, denk ik, die hier slachtoffer is van dit cruiserak. De Ljouwerters broezen er nog mooi terug in. Die ben nog in Hardershorn. Want er bovenin zorgen we toch al dat Huzum misschien voor de Lemmer voor Del kruist. Ja, Lemmer met Arjan. Het is Huzum die voor de Lemmer Del gaat. Ja, en dit wie het plak wel Ljout het vorige rondje laaien. Dus daar zou geen garages, nou niks garages, want die linkerkant voor Lemmer werkt het helemaal net. Zodat het krijgt voor Ljout werken. Hier krijgt Ljout een mooie. Dus dan zou je Snits had hem mooi gaan, maar Ljout die had de boel nog behoorlijk onder controle. Had het onder controle, maar het is Snits die een fantastische slag maakt. Ik ben benieuwd hoe die straks uit die bakboot, hier hebben we het mooi in beeld. Die laait ik een paar schipslengtes en wat doet Grauw? Die komt er toch ik weer dichtbij. Hè? Het is toch de voorsprong voor Ljouwert die een beetje verdwenen is. Hier over het achterdek ga je er weer een oorbeeld door. Hè? Het is ook altijd maar welke positie je zitten. Ja, nou de cameraposities die vertekenen soms natuurlijk een beetje. En maar de hoek niet wel. Ja. De wind die draait best nog wel wat. En dan, als je krek even 10 graden heen sturen kan, dan ziet de wereld er heel oors uit. Want no thinks, dat Grauwste scootje is net eens in beeld. Letterlijk net meer in beeld. En nou, als die wind terugdraait naar links, komt misschien straks Lemmer of zelfs Huzum wel weer in beeld. Want hier in dit shot zien we helemaal rechts. Het is moeilijk te zien, maar zien we het grote verschil in de hoek. Wat Huzum zielt, die zielt hartstikke heeg. En wat Lemmer zielt in het midden van de baan. En nou zoek Samar, zei ze kennen, het is het Huzumerscootje wat hier een gigantische klapmaatje kan. Die zit ik heel dicht al bij de bovenste tonnen, hè? Ja, dus hier... een verschil in wienskiftingen. Het is ongelooflijk. Ljouwert nou op bakboord, die zal de tonnen onrennen willen, maar daar helemaal daarachter, daar zeggen we bij het Moudegemaal, daar zeggen we het Huzumerscootje onkomen. Maar deze wedstrijd
is nog lang net beslikken. Nee, maar dit is mooi. Wij kunnen het net verzinnen hier. Zij kunnen het net verzinnen daar. Dit is ziel. We zeggen ook nog een zielwedstrijd. De skippers met keuzes maken, die met afwegingen maken, die met risico's inschatten. Die kent goed, die kent verkeerd. Het ene rondje goed brengt je naar de koppositie, een rondje verkeerd brengt je weer om naar het derde plakje. Ik kan me net voorstellen dat die skippers, zeker die dan voorin mooi natuurlijk, dat die straks net van het wetten komen en zeggen, oh, wat een heerlijke wedstrijd. Dit gaan we ergens om. Hier zien we even een heel mooi beeld. Je boppen in, rechts, het witte scootje van Huzum. Daar met het speedbootje erachter links, wat het lietse snelle witte streepje van de fok van Ljouwert. En Ljouwert, ja, die kent de ton al, maar deze twee komen heel dicht bij elkaar. Ljouwert krijgt hem even gunstig. Gitter naar Wolferdel liep het en had natuurlijk ik voorrang. Maar het is Huzum die hier heel hut op de Ljouwert erdoor klopt. De voorsprong van Ljouwert is een heel eind voorbij. Het is Huzum dat omvalt. Nog wel even trommat. Dat is de windkracht is ik heel verschillend. Hè? Dus nou zeggen we ze toch weer redelijk rug oranje zielen. Ja. Een beetje druk. Ljouwert, die moet echt nog een beetje kniepen. En wat ik wel mooi vind om te zien, is het verschil met Juster, zeg maar. Want dan ben de drukverschil, dus het verschil in windkracht op de baan, is ik heel groot. Maar dan has plakken waar skip me echt stil lezen. Oh, Huzum, door dat ook net. Oh, dit vind ik dan zo zonde. En dan denk ik, dan gooi ze hem zakkrap door de wien. En dan has net even de kans om op gong te komen. En ze hellen die tonnen natuurlijk wel, maar dan denk ik, investeer even dat hele skiplengte meer. Dan kist er makkelijk, kist er lekker op val zitten, dan has tempo. Nou, maar je was kniepen. Dus ze redden het prima op, hè? Maar ik denk, ja, volgens mij kist een hele skipslengte naar voren lezen. En wederom, dat is net een wedstrijdverliezende manoeuvre. Maar ik denk, ja, elke meter telt wat mij betreft. En daar zien we straks ik weer een moeilijke situatie. Ja. Snits had nergens last van. Die gaat je lekker naar het derde plak. Ik hartstikke mooi voor die Snitsers, want een totaal misleren kampioenschap ontnauwd daar. Maar Grauw, ja, die had natuurlijk even een turbootje aan boord, maar je hebt wel heel betiet door de wien en liek het je. Ja, Helly de Grauwste is dit nog. En ja, ze Helly het nog krijgt, maar dan denk ik dat de Lemmer er weer oerheen treint. Ja, die gaat er wel. Ik denk dat ze deze tonnen Helly kennen, dat ze hem net racing in, maar Lemmer had zoveel meer snelheid, die zal daar nog gewoon voorlezen. Die leider ik voor natuurlijk. En Grauw mooi opzitten eromheen. Het gaat al goed. En daar zit ik lang waar er dicht bovenop. Ja, dus het zijn wel een beetje dezelfde scootjes die we nou de hele tijd bij de eerste 4 6 hadden. Maar wat het zal leuk maken, is dat die onderlinge volgorde die verhoren het gewoon. Ze vallen elkaar aan, ze moeten verdedigen, het wisselt wat. Dus het is net zo dat het hele veld binnen de boeten keert. Maar er zit wel verschoningen in, er zit wel kansen in. Want je zit Akrum toch ik alweer vlak bij dat ploegje. Akrum nog de hele tijd de protestvlagen erin en die is in de jouwer. En we nemen ze maar even op, die nou om de bovenste tonnen gaan binnen. Ian nog de hele tijd Ljouwert. 2 Huzum, die is op scoot ten koste van de Lemmer. En ik ten koste van de Lemmer. Het is Snits die op een derde plakje is. En dan krijgen we Fjouwer de Lemmer dus. En 5 Grauw. En 6 Langwaar. Zo'n Akrum. En dan valt er een gatje en dan komt de volgende ploeg eromheen. Ja, en dan hebben we hier Drachten die hem krijgt net heel mooi opzitten. Maar het Jereveen wat er dan ik maar meer snelheid oerheen zit. is dezelfde situatie als wat we krijgen zeggen met Grauw en Langwaar. Of Grauw en Lemmer mag ik zeggen, sorry. Maar er zit inderdaad wel een gatje tussen Akrum en in dit geval dan het Jereveen. Maar ik kijk even de tonnenruitje. Nou, zo'n ruitje hem krijgt net, maar dat is geen probleem meer, want dat mooi. Nee, het is hier een mooi tuig, de tonnenruitje. Het is wel wat dichter bij elkaar komen in dit club. Dus we hebben echt een beetje een tweedeling nou in het veld. Maar de eerste zo'n scootjes die als club
al om de spreader, zo nog zeggen. Hier zie je wat fantastisch in beeld. De eerste zal mee voort. En die oren die lezen nog een beetje, maar wat minder wien. Houdt de Corno ik wat op. Dus dit liep het een serieuze afstand tussen deze zoon en de rest van het veld. Dat is mooi de held. Hebben we Gold en Silverfleet hebben we van Ono. Dan nemen we even de scootjes op die nou alweer om de bovenste tonnen heen gaan. Dat is Akrum hier wel neemt op het zand de plak. Dan valt er een gatje en dan is het 8 Jervingen, 9 Drachten. Het zie je wat zijn. Dat zit ik al hier heel dicht bij elkaar. En het zie je wat. Alve wat zijn. En die wisselt wat met Jennewoord die daar nog zit. De Jouwer is ik weer wat op schoot. Die is nou toch de plak aan. Tredje de hele mannen, ja. En die is toch volle hege starten, hè, die hele mannen. Ja, daar daar is wat misgang. Die kent dan denk ik die wien of wat ook maar net hoor. Maar die zak het nou weer onder de Jouwer. Het scootje wezen eerst protest me hier. En dan nou Hildal onderaan. En juist er nog tweede de Zuidwesthoek. En wat voor beslissing neem je nou? Want als je erop leest is het moeilijkste. Ja, nee. Nee. Ik zou zeggen, ben ik het hier maar eens? Nee. Het is moeilijk omdat je de eerste bent die de beslissing maakt. Maar het is een voorjocht om die keuze te hebben. Want als je midden in het veld leest, dan kies je soms maar in je kant. En ik zou altijd kiezen willen voor de optie. En, dus het is wel moeilijk. Maar wees blij dat je voorop leest en dat je die keuze maakt. Maar we zitten wat verder in de wedstrijd. Dus ja, ze zullen een beetje op een gegeven moment wat verdedigend zielen gaan. Maar ja, er zit net alleen nog nummer 2, maar nummer 3 zit er ook achter. Ja, sterker nog, ik denk dat dat clubje van Zoon, die kunnen we alleen nog net echt uitsluiten. Die hele Zoon die krijg opneemt. Ik denk dat Ljout, we hebben hier prachtig in beeld, hè, die drone, dat blijven mooie beelden. Ik denk dat die weer voor dezelfde tonnen gaan als wij ze de laatste 2-3 keer vergongen binnen. Dat is ze goed bevallen. Ze waren net de slag gewoon richting het kanaal. Liek het mij ik zien op wat er tot nu toe gebeurd is, de meest safe keuze. En het liek het erop dat ze alweer weer op waai binnen naar die tonnen. Dus misschien is de wien wel weer wat draait naar die linkerkant. Omdat ze alweer oerbakboord op dezelfde tonnen ontmikken binnen op dit moment. En als we de wimpeltjes joggen, dan komt hij toch ietsje meer uit het iets noordelijker. En dan zou ik betutten inderdaad dat die slag op het stuit iets gunstiger is. Ja, hier zie je het, hè. Mooi alweer op lijn naar die linkertonnen. De rechtertonnen die hebben we krijg net in beeld, maar die komt zij in beeld aan de rechterkant. Die liep het dan gewoon via de voet. Dus het is, ik weet net dat ze hem net onpost hebben. Deze, of dat de wien, doordat de wien een beetje naar links draait, is dat dit gewoon de kwarte route is. Want het is nou duidelijk in dit beeld dat die linkertonnen dichterbij is. En dat je daar gewoon omheen wil. Ja, dan is het weer zaak voor de bemanning om zo lang mogelijk netjes te zien voor de wien. Zo lang mogelijk die loert erin, zo lang mogelijk die scoort precies goed. En dan op het laatste moment, boel eruit. Kleermatje voor die ronding, mooi die tonnen oorsnijden, onder de wien langs en het kruiszak in. En dan ben de taken mooi verdeeld. Hè? Want dan, de adviseur is bezig met Sjen naar het kruiszak. We hebben over de taak. Welke beslissingen moet ik straks maken. De scoorteman is bezig met het zuilen aanloeken. Dus de bemanning die past de trim van het schip aan. En de stuurman stuurt hem rond de boei. En de adviseur die moet het oerzicht houden. Hier kunnen we ze misschien wel even volgen. Ze zetten mooi rom op. Je ziet het al, ze beginnen al met oorlogen terwijl er nog net stuurt is. Dat versterkt elkaar. Dus dat, maar zegt, zo snel mogelijk, want het is nogal wat touw wat ze je verstouwen moeten. En als de tempo van de bocht mooi timed wordt met het oorlogen van de schoort, dan gaat het als vanzelf. Dan draait zo'n scootje heerlijk. Hier is het, ja, keurige ronding van de tonnen. Heel mooi in beeld bracht ik trouwens. Dus je ziet heel mooi hoe die taarriering begint en hoe ze dan zo'n tonnen oorsnijden. Oh.
Nou, dat hoeft net te schrikken. Nou, ik schrok ervan. Ik zit er zo lekker in. Ik denk, we gaan een mooi wedstrijdje ervoor het van alles. En ik denk... Ondertussen kan ik al haast weer een 12 uur not zielen. En dan zullen ze nou nog... dan is de finish bij het strand. Het is natuurlijk voor het publiek is dat prachtig. Ja, en voor u is ik. Want dat is het einde van het kruisrak. En nu komt wel die gewetensvraag. Want ik zei, er had zo'n skip een kans op de overwinning. Nou, dat liep het net het geval. Want het verschil tussen de eerste treien die al om de tonnen heen naar binnen... en de volgende fjouwer, maar lemmer aan de binnenkant... is wat grutter worden in dit Vaardewienserak. Maar als Ljout zijnde, zouden ze zeggen, ik denk dat de hartslag iets hoger is. Ja? Ze gaan nog geen overwinning. Dit is een uitgelezen kans om een overwinning over de streep te roepen. Ja, wat is van het Huizemerscoetje? Dan hebben we het Oerljouw, het Huizem en Snits. Die lezen echt een liedsaantje voor. Die hebben echt wel wat scheepslengtes. Want als je nou de Akkerum... nee, het is Akkerum net. Dus de Lemmer die daar nou Grauw toch weer voorbij is. Om de tonnen heen te draaien. Ja, en Akkerum is het eerste skip wat om de orentonnen gong is. Akkerum zei ik... Akkerum die gaat om de orentonnen. Die doet dan alles op niks poging. Nou is het Sjen. Als Huizem straks door de wien gaat. Wat doet Ljouw het dan? Let hij op Snits. Gaat hij zijn eigen koers. Want Snits die zit er nog vlak achter Huizem. Ja, dan mag je twee skip in feite in de gaten houden. Ja, maar wie is het skip wat nou de onval hier in had? Volgens mij Snits. Als Snits achter Ljout en Huizem aanzielt, wil ze treden. Ze hebben een gotje naar fjouwer, geer ervoor. Ik al zal het is in het slechtste geval verliest een plakje, verliest twee plakken. Maar dit is een kans voor een overwinning. Nou verhoort de zaak misschien, want ik zeg dat het Ljout het eerste scootje is wat initiatief neemt. En ja, want hij hier... Ja, ik ken het net. Hem wat heger is. Ik ken hem net heel daltje. Het liep dat er nog wel, dat er wel verderop ziet. Je kent net zien dat hij genereerde tontjes aan ziet, dat hij moest, maar... Nee, hij hoorde nog net. Hij keert zichzelf voor om door de wind te gaan. En op het moment dat Ljout door de wind ging, en ze gaan er nog wel voor langs, hè, dus ik maak het wat spannender dan dat het misschien is, maar dat weer vol op het moment dat Snits op het derde plak en Huizem op het tweede plak de wind kreeg wat gunstiger kreeg. En in ieder geval een meterke als het Sinje woon had ten opzichte van het scootje onder leiding, het Ljouter scootje. Huizem zit wel zeggen in die dat er nog meer om te zitten, want het is Huizem die via de trok zit. Ja, en het verschil met Snits liep het wel grut. Hè? Dus ik denk dat wij concentreren op de strijd tussen Ljout, dat al door de wingong is. En ik denk dat finish nog net in één keer rennen kan. En Huizem, die voor die wing gaat, die dus soms, daar hebben we bij het inzielen een heel soort jongen, langs de kant bij het gemaal, daar zit soms wat extra wien. En het is alle tijdje dat Ljout een dooiwinning hier. Dus ze zullen erop gebrand werden. En zij doch ik nog hele goede zaken voor het klassement. Want Lemmer zakt het wat al. We hebben al zien dat het protest eruit is. Dus het gaat nou om werkelijke punten. Ja, dus Lemmer, het gevaar van de 4 punten is weken. Maar zo onbedreigd door de leiding. Als ik brek even mijn verhaal over. Want ik zie het Huizem scootje in beeld. En die lieken hem even volle betten te krijgen aan het Ljouter scootje. En daarmee ben ze er nog lang net, maar just die hoek daar boven in beeld, die is krek wat hoger dan die van Ljout. Daar zit ik wien. En daar zit ik wat wien, want die hoek alleen nog, daar is het net maar winnen. Maar als ze daar ik nog wat extra wien krijgen, dan wordt dit nog spannender. Dan is deze wedstrijd nog net beslist. Hier is je het Ljouters goed in beeld en die rint mooi. Maar is dat mooi genoeg? Ik probeer even nog de finish kennen. Als ze die al helje kennen, ik kan het mij net voorstellen. Die zal nog een klapje mooitje kennen. En dan dat Huizemenscootje daarboven. Die loopt een beetje op zijn zijkant. Die had goede druk. Ik wil het net spannender mooitje dan het is. Maar volgens mij is het super spannend wat je de die-winning weet, Joet. Wol volop wien voor de Ljouters. Ja, er wordt al achterom, jongen. Ja, nou maar je de slag al maatje. Ja, ze hadden ook geen keus. Dus nu gaan ze de goede keus maken. En dan is het, ik hoop, dat Snits hem toch weer wat minder krijgt. He? Of tenminste net de profijt nog had. Dat weer in dezelfde lijn zit als Ljout. Ja, maar er zitten echt
Ja, Een en nou behoorlijke zien we- schifting in. Nou zie je wat dat het een hele eind is. Hè? Ja, en we zien nu ook voor het schip van jou dat zij tjen een vlaag oorvaring in. Er komt wat wind uit. En rechts onder in beeld zien we dat Lemmer, die leidt er uw stuurboord, denk ik, die had die wind al een beetje. Dat is net per se gunstig, want die zal Huzum en Snit straks ik wil krijgen. Maar op dit moment hebben ze die wind wel goed. Dus dat schutte nog goed uit voor jou. Maar ik denk net dat ze hier heel lekker zitten. Hè? Die verheegde hartslag. Ze zussen nou en ik even achterom. En het broerde is, als zij hem hier goed krijgen, en ze krijgen hem hier goed, dan krijgt Huzum hem zei ik goed. En krijgen ze dan nog een kans om op start te gaan. Dus ze lezen er wat voor, dat is zo. Maar ze mat nog een keer door de wien. En als dat een lege hoek wordt, want Huzum krijgt hem nou ik. Daar zien we in de vierde zien we de finish in beeld. Heel benijd hoe vier dat Ljout nog zielen mat als ze aan door de wien gong binnen. Misschien kan ze zelfs, en op dit beeld zien we dat, ze kan al heel dicht bij de finish komen. Dus ik zit het heel spannend te maken, maar het lijkt erop dat Ljout eigenlijk best wel 4 voorleidt nog op de 2 scootjes die wat verder terug binnen naar de wal. Nou, zult even zien, het is van de weekend jij in de uitsturing 2 fantastische spreekwoorden. Ik kan ze aan het eerst herhalen, maar het komt iets over een beer en huid en geschoten. En het is pas gebeurd dat een dikke vrouw jongt. En dat is hier nou net helemaal gebeurd. Nu is het zaak voor de skipper om rustig te blijven. De skipper mag mooi sturen. De wind kan die toch net verhoren. Gewoon netjes, zo snel mogelijk het skip trollen en de oren wel om. De adviseur ziet wel dat er actie ondernomen wordt. Maar de bemanning die moet bezig blijven met de trim. De skipper blijft mooi sturen. Het enigste doel is zo snel mogelijk naar die finish. Als er geen invloed meer op wat Huzum doet. Als er geen invloed meer op wat Snits doet. Maar zelf zo snel mogelijk naar die 2 tonsjes staan. Hier zien we er al in. Ze binnen net zo 4 meer oud. Ja. Dit wordt een eerste dag-oefening voor Ljout in dit hier. En volgens mij als ze vorig jaar ik net een oefening pakt. Mooi hè? Hartstikke mooi. Zo'n stabiele serie daar zetten. Niet een uitzet erop hele huizen, maar een tredje in de plak. En dan nou hier maar nog 1 wedstrijd te gaan. Een oefening rond afvoegen en een hele goede set voor het 2e plak. In ieder geval het 3e plak, maar misschien morgen wel het 2e plak in het totaalkampioenschap. Ja, een fantastische race. We zien het Ljout is goedje. Maar Willem zwaar aan, want het helm houdt. Ja, nou kenden ze wel ontspannen. Want zij gaan nog 1 keer door de wien. En Silier in de Lemsterbaai op hun eerste dagoefening van een lange tijd. En in ieder geval de eerste regen. En dit is fantastisch om elke dag zijn oren winnaar te hebben. En dat zijn nou de Ljouters. En zij komen daar mooi en we gaan straks rekken in. En er zal weer een flater in zitten. Maar Ljout zitten we op 42,9 punten. En dan rekken we straks verder mooi de Lemmer. Want die zit ontnota nog op de 2e positie. Zo'n 30,9. Ja, nou, ik maak je mijn uitspraak voor worden dat ik net goed rekening ken. Zo'n 30,9. Ik ben bij Willem. Ik sta op het achterdek. Willem, dit weer een fantastische wedstrijd. Ja, dat is de brandweer. Hè? Ja, je hebt hier nodig. Hè? Nou, juist weet ik prima. Ik zei van komt helemaal goed, joh. Hier is het voorgevoel. Ja. Nou, vertel. Ja, dat viel je. Gewoon het skip, gewoon jongens. Ja. Oh, bijzonder. Ja. Ja, juist een paar keer onder de skippenlijn en dan kniepen we ze eruit. Hè. Dat konden we nooit. En nou wel, alleen dat weer wel een orenvak, dat weer ligt waarvak. En dan ben je vanmorgen eerst maar fut geweest. En ja, dat weer hem net. Dus nou, met waarvak erop. Ja, het is al brandweer. Ja, ja, silo's de brandweer. Dus, nee, heel blij mooi. Kan je me voorstellen, heeft al ontrekening west hier op het achterdek? Nou, hier is er geen tijd voor. Ja, nou, we weten maar wie we strijden moeten, zou ik maar zeggen. En die zit al hier achter ons. Dus, en ik goed achter ons.
Dus heel blij mee. Ja, ik zeg nou dat Huzum en Snits, die ben ik over de finish. En dan komt Grauw nou als vierde en Lemmer als vijfde. Ja, dan sta je hem tweede. Nou, dat hier het eerste plakje van de hoer is, weer nog een beetje eten heel in, is dat? Ja. Dus nee, super. Heel blij mee. Ja. Dan was je net een volle feest vieren om een wedstrijd te wijzen. Je moet er net van je verste ritmouw gaan. Dat is net goed. Je moet gewoon terug in waar je doorgaat, dat werkt. Dus we nemen de jongen huisje op. Oké. Nou, daar hoor ik die jongen. Dan drink ik hier maar iets. Hebben we dat wel? Ja, dat doen we. Dat doen we. Ja, de hele bliede bemanning van het Ljouwerterscootje. En dan zullen we even zien waar voor de rest nog hoe de streek gong is. En ondertussen is ik het Huzumerscootje als tweede hoe de lijn gong. Daarachter Traaien Snits. En nou is het ik al Grauw die finished is. En die als op een vierde plak eindigde. Maar een hele minne start. En nou pas heel lang voorop lijn het Lemster scootje. Die komt als vijfde. En dan noteren we, want dat wie even heel wichtig, hè. 38,8. En die zakken dus van het tweede plakje in het algemeen klassement af. En dat gaat natuurlijk komt ten goede van het Ljouwerterscootje die nou in het klassement dan op het tweede plak staat. Ja, dan 37,9 en een 38,8. Ja, dat scheelt ik alweer een heel iets beetje. En dan hebben we de Lemmer over de streek. En dan zien we nou Drachten. Ja, die toch ik wel wat ophellen had. Een zesde plakje. Die had ze dit hier ik nog net een soort zield. In deze slag is Akrum. Die is er wat minder uitkwam. Die keers voor de tonnen die wij al zeiden. Ja, dat wie een alles of niks poging. En ja, dat is niks worden. Want ze zitten hier nog schot op schot. Mooi. Ja, ik schuur het mooi lang war. Ja, maar wat voor u interessant is, met vooral de paar die dan ook. En dat zal lang wezen, denk ik, die nog op het zandenplakje voor Akrum eindigt. Maar nou krijgen we de twee strijders voor de resterende podiumplakken, het VN en Jenne Woord. En Jenne Woord met voorrang verliezen, het shirt ik wel, maar het VN die wil natuurlijk dichter bij die lijn komen. Ja, dat is denk ik Jenne Woord. Ja, maar ze moeten de tonic nog halen, maar het is moeilijk te sissen. We zullen het zien, het wordt straks wel bevestigd terug. De startkorter, of het end, nou dus de finishkorter, waar het eerst wie. En dan gaan wij even naar de nummer 2, verrassend Huzum. Ja. De nummer 2 van Joert Lodewijk, Lodewijk zeg ik altijd, dat komt omdat hij LM in het zaal zit. Maar het is Johannes Meter van het dorp Huzum. Ja, de zuster even noemen, Johannes. Ik kon deze wel even gebruiken. Hij heeft veel te weinig schoenen van de week. Ja, dat klopt. Ja, want het gong, maar het gong ik net super. Nee, het is helemaal net helemaal nou ja, 4, 5, 6 en met 2, 3 keer 12. Het wie zo afwisselend. Dat was natuurlijk. Zelf om te twijfelen van doen we nou wat fout. Hè? Maar juist dan ben je in het achterrein, maar dan zie ik dat de toppers in het achterrein zitten, dat we er wel bij kunnen blowen. Nou ja, dan moet zo'n scootje gewoon handhaven kunnen. En, nou ja, de eerste Joert, de Peslagen die pakt het Joert goed uit. Dan wordt een wedstrijd ik volle leuker natuurlijk en dan ben je wat fanatieker en ja en het slaggert. En ik kon hem herbruiken. Dat snap ik. De opluchting die spat er al. Maar je ziet ik heel goed en onvallend. Want je bezocht Willem nog even te vernagelen. Ja, het heeft een keer nog wel in de verdediging blowen. Maar ik denk we gingen gewoon vol in de aanval. En soms is de aanval is de beste verdediging. Het pakt soms ik wel zo uit. Van de week jongen. Maar wij worden nou toch echt wel heel voorin eindigen. Ja, en dat slag het. Krijgt Willem net pak, maar een heel mooi tweede plakje. Nou, ik ben hier content mee. Morgen nog een keer en ik ga een goed weekend. Dan wel. Maar is het dan ik slagen? Als 2 keer een goede uitslag zielst? Nou, als je in het klassement is er net maar één opleiding. In het klassement is er natuurlijk net zo vol meer voor u te verdelen. Maar tussen de heren is het natuurlijk heerlijk. Nou, dat veroorzaakt een hele hoop. Nou, dat is exact. En dat ben wie ze worden van Johannes Meter van het dorp Huizen. Dat Joert dus naar een tweede plakje zilt. Ja, dat wie een Meter natuurlijk, Johannes Meter van het Huzumerscootje. En ja, dan wil je wat fanatieker. Nou, dat kan ik, als het goed gaat, dat kan ik me haast net voorstellen. En volgens mij ben je dat altijd. Maar ondertussen hebben wij haast alle skippen binnen
op Injenai, nevens mij. En dan nemen wij ze even van onder naar Boppeta op. Als eerste Juwet op de baai, of in de baai van Lemmer, mag ik zeggen, Ljouwert. En op het tweede plakje Huzem, Treien, Snits, Fjouwer, Grauw. Van een al de laatste plak ook toch heel mooi naar Boppeta scharrelen. 5 de Lemmer, die is helemaal aanzakken van de wedstrijd van Juwet aan. 6 Drachten, zo lang waar. En dan geven we even naar het rechterrijtje, zoals ze dat al zo mooi zeggen. En dan komen we bij 8 Akrum, 9 Jennewoord, 10 Jereveen, 11 Waardzijn, 12 de Jouwer en 13 Starem. En misschien is er de hele mannen ergens nog hoors, want die valt er bij mij even tussenuit. Die had ik net helemaal goed noteren kennen. Dat hebben we misschien de boei net helemaal goed rond, maar die noteren we dus als laatste Juwet. De hele mannen, misschien ben die vrijwillig de Ruudgong. Ik weet het net hoe dat al je bedaar is, maar die hebben we mist. Dat wie de zielerij op Lemmer 2, zoals ze dat heten. En ja, voor de meesten die nog bij de finish inschakeld hebben en net weten we scootjesiel nog het wie de kampioen wie al bekend. Dat is Grauw. En dan ging het nog om 2, 3, 4 en 5. Die voor morgen heel spannend worden. Waar Ljouwert een hele goede tikku deelt. En even onder voorbehoud alle punten. Want we moesten even wat hastig. Op zo'n 30 Jorgenstiet. Lemmer daarachter op 38-8. En dan is het Jennewoord. Dan waarschijnlijk op het vierde plakje komt met 43,3. En het Veen die krijgt er 10 punten bij. En die noteren we dan met 43,9. Dus dat staat nog heel dicht bij elkaar. Alleen nog binnen de positie wat wisselt. Roelof, een mooie wedstrijd hoor. Wij zorgen daar weer hartstikke bedankt, tieren dank. En wij gaan even naar de boodschapppen. En dan na de boodschapppen is even het peteer van Arjen de Boer. En die doet nog even een keer verder hoe deze dag hier op Lemmer. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Welkom bij Hotel Eetcafé De Hoe in het pittoreske centrum van Wurm. Als 5e generatie van De Hoe nodig je hem van harte uit om de gemoedelijke sfeer te komen proeven in ons 100-jarige familiebedrijf. Wij ontvangen jou graag in ons gezellig eetcafé, uw sfeervolle hotel of voor een arrangement in een van onze cel. Wij zorgen jou graag bij u in Wurm. De enige echte meubelopruiming vind je op Jouwer bij Woonvoordeel de Vrede. De mooiste banken, foto's, eethoeken, kosten, boksprings en matrassen. Hier nou voort bij kwattingen voor 70%. Maar wees er al bij, want fot is fot. Bij Woonvoordeel de Vrede, transport wij Santje op Jouwer. Nieuwnieuw.com Herenmode. Laat zien wie je bent. Herenmode voor ieder draagmoment. 4 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode, Dronrijp. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van uw huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. De wien volop in de zilm. 50% korting op een simmercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Welkom waarom hier op de Lemsterbaai bij Dij 2 van de Lemmer. En wat een wedstrijd. Een
magistrale wedstrijd, Age Veldboom. Een prachtige wedstrijd. Maar alle wisselingen en alle activiteiten en telkens weer. Elke slag weer een wisseling in de volgorde. Prachtig. En een bijzondere winnaar. Ja, ik dat, want normaal gesproken dan is het altijd heel ingetogen. Maar hier kun je er echt heel enthousiast van worden. Nou, ik ben vaak net ingetogen. Oh, dat is het net. Maar mijn voorspelling is net uitgekomen. Ja, 3 ronden lang het Lemmer voorop. En elke keer dacht ik, ja, ik had je het goed voorspeld. Want Lemmer op zijn eigen thuiswetter, die had hier oefenen, die weet hoe die wien draait. En verdikken, daar kwam Ljouwert aan. En wat had die jongens geweldig zield. Ja, het is prachtig, want dat maakt dit ziel natuurlijk extra mooi. Al die wisselingen, constant. Want op een gegeven moment Lemmer een heel stuk naar voren ta. Maar dan willen ze in één keer weer inhellen terug Ljouwert. Dan komt Snits erbij, dan doet Huzum het heel erg goed. Er gebeurde werkelijk van alles. Ja, en je kan het eigenlijk haast net voorspellen. Ja, wij hier vanuit Grutteschip wel. Want je zag die wienbaan aankomen. Ze, dan moet ze daarheen. Maar ja, ze zitten aan de verkeerde kant. En als Jos een oor, die krijgt die wien gunstig. En die krijgen een stuk gang. Nou, en dan moet ze weer stag en dan komen ze, nou gaan ze 3 of 4 plakken in één keer inhellen. Maar in de volgende route verspielen ze het weer. Ja. Nou ja, goed. Ja, en dan ben ik nog gewoon niet zeggen, ziel is saai. Nee, maar je moet het wel een beetje volgen. Want als je gewoon op een kant zit en je had net in de gaten hoe het werkt. En daarom is het altijd zo belangrijk dat commentaar beneden, dat vind ik belangrijk. Mensen die het even uitlezen en ik die het ook wel vaak op het dik even uitlezen. En dan is het voor het kijkerspubliek volle interessanter als ze snappen hoe die wedstrijd werkt. Nog even een paar dingen, want een paar rondingen bij de tonnen, dat ging net goed. Er was een protest, Chin de Lemmer. Maar dat vlagje is er echt weer uithellen. Waarom? Welke wie? Dat hele mannen? Ja, hele mannen. Ja, hele mannen die draaiden ertussen, klapten er Chin aan. En dat kon helemaal niet, dat weer fout. Dus, fout van de Lemmer, toch? Of wie het fout van hele mannen? Ik vond van hele mannen, absoluut. Die prikte hem in dat gat weg in ruimte weer. En toen kregen we de vlag. Ja. Oh, wacht even. Ik vergis me. Ik verzin me. Nou ja, ik dacht echt dat de Lemmer fout wie. Nee, ja, ik verzin me. De fout wie van de Lemmer. En die hele mannen hellen dan het rode vlagje er weer uit het wand. En dan denk ik van, waarom zet je dat nou net terug? Of had je dit wollen, dan doe dat dan jeder. Ja, en wie ik nog iets, maar die groene vlag. Als Lemmer tie-out dat er fout is, dat het de groene vlag toont. Maar die het letterlijk weer uithellen. Nou, ik snap het net. De jongens zijn te lief voor elkaar. Ja, zo nou iets meer het mes in de bek. Nou ja, het is wel een wedstrijd. Het gaat wel ergens om. En als je dan rede vlag, er weer nog een aanvaring. Help me even. Die krijg ik aan zijn trog in mijn eer. Ik zal eerst even, want ja, al die protesten gebeuren safvolle. Dat wie de Jouwer, want de Jouwer ziet immers helemaal mis. En die is letterlijk, die heeft nog een extra rondje eruit. En die is ook helemaal in de achterruim bedarren. Maar laten we eerst even de uitslag van Joert erbij pakken, jongens. Dat is Ian dus, die prachtige overwinning van Ljouwert. 2 Huzum, 3 Snits, 4 Grauw. Ik wel heel erg knap. 5 de Lemmer, 6 Drachten, Zoon Langwaar. Dan Akkerum, Jennewoord, 10 Jereveen, Woord zijn, de Jouwer, de hele mannen. En op het laatste plakvitje de Zuidwesthoeken. Ja, ik Grauw, want we tochten eerst van Grauw. Oh, de hele mannen is net finished, Jerk nou krek. De hele mannen is net finished. En dus is het dus zo dat de Zuidwesthoeken gewoon op tretje de plak eindig is. En dan is de de hele mannen is er dus tussenuit vallen. Nog even die start, want dat is zeer opmerkelijk. We weten al natuurlijk dat Grauw al de kampioen is. En dan denk je, nou ja, ze zijn nog een beetje aan het land ervan, dan net op het achterdek. Maar ze lieten nou ook weer zien dat ze ook maar een hele minne start toch vrij makkelijk weer naar voren tassielen kunnen. Want uiteindelijk eindigen ze toch heel knap op plak 4. Ze wieren alle keer op het en Grauw lijn nog achter de lijn. En die moesten nog een keer draaien en we dachten echt, nou ze doen het erom. Ze tonen even op een beetje hotel hun supermacht. Jongens, geen alle keer maar vast, wij komen er aan en we komen toch nog weer op een 5e plak. En zat ik nog die en ik. Razend knap. Wij joggen eventjes naar het klassement. Op Ian Grauw, dat weten we, die komt op 3.4. Dan Ljouwert, 37,9. Voor de Lemmer, 38,8. Jennewoord, 43. En Jereveen, 43,9. Maar Ljouwert, die dus heel stiekem een beetje sneaky on het mooisielen is, die zit nou op plak 2. Geweldig, geweldig. En ja, het is natuurlijk jammer voor Jennewoord. Maar ja, op het tonnen varen
En dan moet je een extra rondje doen. En nou, ik dacht dat ze zei zo'n plakken verliezen. In één keer. Even te gretig wezen. En dat jouweren had ik die tonnen. Dus dan ben ik gewoon weer helemaal achterom. De kerst die gimfout permitteren. En Ljouwert het zonder fouten vaart. Op les waren ze geweldig in het kiezen van die slag. Ja, want ze lijn voorop. Ze mochten niet zelf kiezen. Ze werden net meer dwongen. En ze pakten elke keer de goede wienbaan. En het was prachtig dat het op les nog wat spannend werd. Wie dit nou de mooiste wedstrijd van het hele kampioenschap? Is dit de absolute climax? Ah jongen, dat zijn we juist, Rick, en dat zijn we van de week al. Nee, het hele kampioenschap hebben we mooie wedstrijden, jongen. Echt weer. Laatste, want dit is die laatste dag als analist. Dat klopt, hè? Dus Jos me een beetje vragend om, maar het is echt zo. Het is echt zo. Mooi binken net. Nee, precies. Maar op waar, want we weten Grauw wint. Grauw is de kampioen. Maar op waar zegt toch nou die yield als de nummer 2? Nee, lik het doorzezen. Wat wordt het podium? Mooi in Snits. Op 1 staat Grauw. Echt weer? En dan komen er nog 2 skippen. En ik denk dat er 2 groene skippen binnen. Lauwert? 1. Lemmer. Lauwert en Lemmert. Alles maar een L en dat het green is. En natuurlijk wil ik graag dat er nog een bruine bij kan. Maar ik denk dat het Grauw, het bruine skip, op 1 staat. En dat er 2 groene links en rechts veren. Dankjewel. Aga, mag ik je dankzij van die enthousiaste commentaar als analist. Ik vond het heel erg leuk dat ze erbij waren. Dus morgen, dan ben we er vanzelfs weer bij. Want dan komt de climax, de apotheose. Zat Aga het vanzelfs deze seizoen. We weten natuurlijk al dat Grauw dus de kampioen is. Maar waar wordt er nummer 2 en waar wordt de nummer 3? Dat zien we morgen al hier bij het Scootsstation SKS 2023. Ont morgen, ont in Snits. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Mooie hut varen. Ja. Maar tot een jaloeren na de wedstrijd. Nu weet ik al dat, weet ik net dat die jaloeren al voorbij is. Ja, nee, ze zeggen nu. Nee, oh jee. Dat jaloeren is nog net voorbij. Maar wij gaan... Nee, oké. Dan mogen we nog hut varen. Naar het startskip. En ik zal even vragen als ze hier weten wat er met de hele mannen is. Ben je meester van een commissie? Hallo? Jaap? Jaap? Jaap, je hebt niks? Nee. Jaap? Ja. Hallo? Weet je hem iets over... Gerhard, wedstrijdleren. Weet je hem iets van de hele mannen? Nee, die is het wedstrijd uitging. En die hebben averij gehad met deze of gene. En die hebben een protest. Maar voor de rest weten we nog net precies hoe en wat. Oké, ze hebben een protest. Want ze hield de protestvlag en die weer er op een bepaald stuit uit. Die hebben ze inderdaad, dat denk wij ik zo, die hebben ze eruit hellen. En later hebben ze waarschijnlijk ergens averij gehad. En hebben ze het wedstrijdveld verlitten moeten. En hoe en wat hebben wij net zien. Dus daar kunnen wij net echt volle sissen. Nee, het enige wat je me steeds kennen is dus dat zij mooi in protest de wedstrijd uitgaan binnen, omdat ze blijkbaar net verder varen kon. Waarschijnlijk, daar komt het waarschijnlijk op deel. Oké. Nou, dan is er in elk geval een rietsel oplost. Dankjewel, Gerhard. Ja, dan is er in elk geval een rietsel oplost. We hebben het verhaal net van de skipper zelf, je hebt van Lodewijk Meter. Maar het schijnt dus te wijzen dat er iets bad is. Ja. Wat wij alle keer net jongen hebben. We toch had ze net verder siliconen en we toch had ze nou toch ik nog wel mooi een protest. Straks in de protestkamer verschijnen. Ja, en werd het scootje dan heen en veren is, dat kan net hier vertellen dus? Nee, dat kan het hier vertellen. We zeggen dan nou, ik werd een scootje game, misschien ben dat ze. Dat ben ze net, zei Henk Schippers. Die kent ik een heel soort scootjes. En het scootje van de hele maand is een bruin scootje. En nu hebben we 2 witte scootjes in de vloot en 3 groene scootjes en de rest is al bruin. Ja. Dus het zie ik wat lastig. Ja. Als het een van die witte of groen weer, dan weer het een beetje makkelijker geweest. Ja. Maar dat is nog niet net zo. Nee, dat is niet zo. Dus
We zien je verder en als we meer weten en als we er binnen, dan meld ik mij. Maar we weten in elk geval wat er aan de hand is. Ja, het scootsie van Drachten helemaal het dus maar skiën, maar averij. De wedstrijd van Littenmatten is er nou voortgegaan. En wat er nou precies gebeurd is, dat weten we net. Wol dat ze dus een protest in het wand hier om waar dat protest ruchten wie, dat weten we ik net. Nou, we een deel van het mysterie oplossen kennen. De rest lossen we vasthuizen op. Hierin doen we was. Kamer om je aan te raken, maar mijn ogen vinden een weg om met je te praten, zonder dat iemand het ziet. Ik wil het zo graag, maar ik durf het niet aan. Ik wil alles, maar dan ook alles met je delen, zonder dat iemand het ziet. Dodelijk zijn. Ik geef je het minimale door voorzichtig te zijn. Blijf stiekem